helemaal goed. Ja, sowieso komt het altijd goed bij een Shark Talk. Want je zit nu in Shark Talk nummer 22 namelijk. Nummer 22 al. Ja, en die is live vanaf Divers. Je hoort verder helemaal niemand om ons heen. Want we zitten gewoon heerlijk stilletjes in een repetitielokaal hier. Maar buiten zijn er op dit moment een hele hoop panels bezig. Want met Divers heb je overdag hoe moet ik dat noemen? Een conference. En 's s'avonds een showcase. Als het goed is hebben jullie live in Limburg, als jullie die podcast ook volgen, het al kunnen horen wat daar allemaal gebeurt. Maar ja, als je er niet bij bent, helaas, jammer dan. Dat komt ook niet meer terug. Maar het leek ons wel leuk om in ieder geval met Shark Talk in ieder geval een soort recap te maken van de mensen die hier aanwezig zijn. Over de topics waar ze over praten. En vanavond wat meer de muzikanten aan het woord te laten. Dus er komt een hele mooie mix. En dan gaan we maar meteen beginnen. Yes. Ja, moet ik even goed zeggen, Jules? Ja, Jules ja. Weijers. Yes. Van Heads Up Management. Heads Up Management, ja, ik moest dat net nog heel snel opzoeken. Want ik had het wel voorbij zien komen, maar ik kon even mezelf te twijfelen. Ah nee, helemaal goed. Ja, die informatie klopt, ja. Yes, de basis is daar. Ja, toch? Want jij zat namelijk net in een panel. Ja. Een heel interessant panel. Ja, klopt. Bands versus hip-hop versus dance. Ja. Maar misschien eerst even handig om jezelf even voor te stellen wat je doet bij Heads Up Management. Of voor wie je er bent, of met wie je samenwerkt. Ja, Heads Up Management is heel veel geweest en uiteindelijk is het is inderdaad management. Een artiestenmanagement kantoor. Daarin doen we, ik zei altijd zo, ik doe alles wat een muzikant moet doen, behalve muziek maken zelf. Ja. Mensen komen naar mij toe als ze, dat is dan weer de tegendraad erin, mensen komen naar mij toe als ze merken dat ze te weinig tijd of in ieder geval te veel tijd kwijt zijn aan dingen die niet met muziek te maken hebben. En dat pakken wij dan op en regelen we voor ze. Dus dat is echt de breedste scala aan dingen te doen die het zich maar geeft. Doe je dan ook nog een stukje de boekingen dan? Ook, bij beginnende artiesten kan ik me voorstellen dat je niet meteen een boeker hebt. Ja, bijvoorbeeld. Of we zoeken een boeker erbij. Of ook voor wat gerenommeerdere artiesten doen we een bepaalde territoria, doen we de boekingen. Het ligt er echt maar. We doen ook een stukje alleen maar boekingen voor sommige artiesten. Het is heel divers. Dus het hele management wat ik op school leer, ik zit op PXL Music in Hasselt, komt hier aan één persoon aan. Ding, ja, precies. Ja, dat is alleen maar goed om te zien dat dat kan. Want ook label bijvoorbeeld doen we ook gewoon best wel veel je release ook echt platen. Ja. En niet onder Heads Up dan per se, maar dat voorzie ik dan. En artiesten waar we mee werken is ook wel fijn. Het was een grotere stal, maar het is nu beperkt tot Diggy Dex, een Nederlandse rapper die meer richting het pop segment neigt met zijn muziek. Ja. Heeft al, dit wordt zijn 6e of 7e plaat wat nu binnenkort uitkomt. Ja, hij heeft flink wat op zijn naam staan. Ja. En hele toffe tracks gemaakt. Ja, dat ook. En het is wat meer richting het pop. En dan, ik kom zelf echt uit de hip-hop. Dus jaren 90, boom bap, dat kind of labeltje hip-hop, zeg maar. Daar heb ik het genoegen om te werken met een van Europe's finest daarin, genaamd Blabbermouth. Oh, yeah. Dat is heel tof. Ja, die mag zich zo gelukkig prijzen dat hij voornamelijk niet in Nederland speelt. Dus, die zag ik afgelopen zomer Zuid-Amerika. Ja. Want we waren toen bezig met de promo voor het Bevrijdingsfestival waar ik mee werk. Ja. En toen was het, shit, waar zit hij op dit moment? Want ik moet hem even contacten. Iets met tijdzones. Ja, precies. Nee, dus dat is super tof. Dat is ook dat is echt de guy waar ik mee begon. Hoe het begonnen is dat ik had zelf een rap crew, zeg maar, Nachtploeg heette dat. Ja. De Nachtploeg samen met Drees. Vanuit daar leerden wij de boys van Heerlen kennen van het Verzet. Maar ook de boys van hier van Sittard, Tension, Blanke Roy, MW32, Hofbuskers. We gingen altijd alles af. Gewoon als we in Sittard doen was, gingen we in Sittard. Was we in Maastricht, gingen we in Maastricht en Heerlen. Gingen we in Heerlen. Vooral veel in Heerlen. Shout-out naar Heerlen. Vanuit daar zijn we eigenlijk gewoon allemaal bevriend geraakt. En op een gegeven moment had ik zoiets van, ik wil toch ook wel gewoon dat managementkant, of in ieder geval het geregel in general doen. Ik merkte dat gewoon heel veel cats gewoon wel wat problemen hadden met releases. Hoe pak je dat aan? Waar ga je je cd'tjes toen de tijd nog persen? Als muzikant ben je gewoon bezig met muziek maken. Precies, en wil je eigenlijk ook niet bezig zijn met de zakelijke aspecten erin. Dus het is alleen maar goed als er dan iemand opstaat uit diezelfde groep. Juist, en dat er niet iemand van extern erbij moet komen om het te fixen. Precies, en zo ging het ook. We deelden gewoon onze shit. Hier hebben wij het gehaald, daar hebben we hun het gehaald. En zo begon dat. En hoe lang is dat geleden ongeveer? Ja, dan heb ik het eigenlijk over 10
de eerste release Begin die we... Zero's is eind Zero's. Ja, nou, 2006 was onze Oké. eerste tape van de nachtploeg. Oké, ja. Flexfit heette het toen nog. En ja, eigenlijk vanaf toen is het gaan lopen. Dus ja, daar hebben we dus over plus 10 jaar. Jezus. En met Blab ben ik eigenlijk in 2011 denk ik zo dat we zoiets hadden van oké, let's work together on management terms. Ja. Ja, en zijn eerste release was 2012 en toen bracht het Verzet ook hun eerste album uit waar ik dan ook ja, vooral op de boekingkant en een beetje managementkant wat gedaan heb. En ja, vandaar is ik gaan lopen met Blab. Meteen een van de allereerste shows die we deden was in dat jaar na zijn release was Griekenland in Saloniki, een hip-hop festival. Oké. Meteen buitenland, ja. Hoe kom je dan daar terecht? Ja, Dat is wel een hele ja. vraag, ja. Ja, dat is ook wel een verder, want niet lang daarna, 2013, gingen we naar Rusland met het Verzet. We zijn ook een paar keer geweest nu en dat is echt allemaal zo van hoe kom je daar? Ain't got nothing to do with it. Het is gewoon allemaal de people en de muziek die het... Het is natuurlijk ook zo dat hip-hop leeft nu wat meer in Nederland. En dat was 10 jaar geleden Ja, een klopt. heel ander verhaal. Ja. En ja, andere landen liepen daar zeker op voor. Ja, Alleen zeker. ze hadden misschien zelf wat minder de artiesten. Ja. Dus die haalden ze dan. Ja, ja. Wat ook wel goed, alleen maar goed is. Hè? Ja. Nee, ja. De Nederlandse popcultuur in de breedste zin van het woord, inclusief de hip-hop natuurlijk, inclusief de dance, over de grenzen brengen is alleen maar positief. Ja, ja, zeker. En daar ging natuurlijk het panel net ook over. Ja. Of moet je het panel noemen? Jawel toch? Gewoon een panel. Ja, panel. Ja, Ja. panel. Want er zat iemand uit je bandjescultuur, iemand uit de dancecultuur en jij zat er voor de hip-hopcultuur. Ja. Wat me daar net in opviel is eigenlijk dat iedereen maakt zich op een manier zorgen. En aan de andere kant ook helemaal niet. Want Mhm. ja, iedere subcultuur vindt zijn eigen weg Ja, uiteindelijk wel. ja. En misschien heb je die hele grote overkoepelende sector niet nodig, zeg maar. Dat klinkt Mhm. misschien heel flauw, want Pop in Limburg doet het heel goed. Luister die vorige podcast. Ja. Maar Nummer 221, hè? ja, nee, die zat in live in Limburg. Ah, En dat oké, is dan oké. weer nummer 5 was dat volgens mij. Oké. Ik heb 2 verschillende podcasts. Hier kunnen we iets breder gaan. Ja, Dat is alleen maar wat fijner. Maar de hip-hop vindt altijd zijn weg. Hetgene waar je net ook over sprak. Een buurthuis, de eigen regio voorzien. En dan vanuit daar doorgroeien naar een dichtbijzijnde stad, de provincie, Nederland en dan snel daarbuiten. Ja. In het panel werd eigenlijk aangegeven van oké, vanuit jouw kant zo van hey, het is tof als mensen ons kunnen komen helpen. In ieder geval zo kreeg ik het van jou mee. De bandjescultuur had zoiets van ja, hey, waar wij zitten is het op dit moment niet heel fijn, maar we kunnen het ermee doen. Mhm. En de dance had zoiets van ja, ons geld loopt wel binnen. Dat komt ook goed. Ja, altijd met dansen. Ik kon de money op binnen. Ja. Maar Nee. dus ik wil misschien wel even wat dieper op ingaan, want als ik dan naar Limburg kijk, we zitten hier op diverse, de showcase voor Limburg. Ja. Zijn er in Limburg dedicated places waar hip-hop echt kan gronden? Is daar een plek voor? Ja, je bedoelt echt een locatie of, Ja. of een stad of een... Kijk, Heerlen stond natuurlijk heel lang bekend Ja. als gewoon de de hip-hop. hip-hopstad van Nederland zelfs, maar het is ook gone. Ja. It's gone. Ja. Ja. Maar ik denk, kijk, want dat bedoelde ik net ook een beetje in de panel weer te geven, is dat het is gewoon, het begint en eindigt met het publiek. Ja. Dat moeten we niet vergeten, weet je wel. Kijk, dat hele toentertijd de hip-hopstad was van Nederland eigenlijk naar Rotterdam, had te maken met dat wij daar gewoon, er kwam veel, ze boekten veel toffe shit, maar dat had ook te maken omdat ze wisten dat het publiek van Heerlen, die komen naar het noord toe, die gaan naar die show kijken en buiten ontstaat een shitload aan toffe dingen. Ik weet niet of je bekend bent met het Cypher, wat een Cypher is. Cypher is oorspronkelijk een kring van wijze mannen. Oké, ja. Letterlijk, heel plat gezegd, is in een kringetje gaan staan en hij begint te rappen en de volgende die probeert ertussen te komen, het over te pakken met nog vettere verse. Elkaar aftroeven, proberen gewoon, niet eens battelen, maar gewoon een harde verse te droppen en kijken wie het hardste schreeuwt. Weet En daar heb je geen poppodium voor nodig. heb je geen poppodium voor nodig, nee. En dat gebeurde dus altijd buiten, voor de deur. Er waren zelfs boys, shout-out, hele Noord, die niet binnenkwamen. Die stonden daar altijd gewoon en die keken de hardste verses en ja, weet je, die lieten zien wat ze daar deden. En dat was echt ik krijg nu alweer kippenvel als ik aan denk, gewoon, dat was gewoon echt de vibe die daar heerste, weet je. Dat was Maar dat is eigenlijk talentontwikkeling. Eigenlijk Hetgene wat Pop heel graag in een kamertje wil doen. Ja, en dan kom je weer Toen met het zei het van, hip-hop aspect, want dit is wel echt een hip-hop ding, als in, dan heb ik het dus niet over de urban van nu, maar echt over de hip-hop van back in the days, weet je wel.
En, en dat was wel gewoon, ja, precies wat je zegt, man. Dat was talentontwikkeling. Daar ontwikkelden talenten zich. En dat had niks te maken met soort van mensen, met alle respect natuurlijk, want wat iedereen doet is fucking tof. Maar dat had niks te maken met van een hoger niveau talenten aansturen met subsidiegelden of van een jongerencentrum van iemand. Nee, het kwam uit ons als kids zelf. Ja. En daar zijn wel huge dingen ontstaan. Ja. Maar is dat er dan nog? Want Nee. de hip-hop is nu groot in Nederland. Ja. Hè, dat is de top level als je naar de charts kijkt. Ja. Wat zit daaronder? Want voor mijn gevoel, als ik ik heb ooit een keer die vraag gesteld bij Klap van de Molen podcast. Toen zaten ze met een A&R manager en die had het allemaal over hip-hop dit. En ik zeg in mijn tekst wat ik daarnaast toestuurde. Maar hip-hop zit op zijn hoogtepunt nu. Dus als A&R verwacht ik toch dat jij verder kijkt. Wat is dan de toekomst? En als ik dan naar de hip-hop nu kijk, denk ik, ja, hetgene wat dan nu opkomt, natuurlijk zijn er altijd talenten die opkomen, dat geldt voor ieder genre. Maar er komt ook een hele hoop troep uit waarvan je denkt, dit moet, dit stimuleert niet om een groei door te gaan maken. Nou ja, het stimuleert wel kids om hun bullshit op de straat te veranderen in bullshit op de plaat. Ja, oké. Maar het is still bullshit, weet je wel? Kijk, er zijn bepaalde hip-hop blogs / forums die iedere dag een shitload aan nieuwe videoclips posten. Waarvan ik voorheen er niet naar kon kijken en het nu een soort van verplicht stel om iedere dag mee te beginnen. Zodat we even heel goed kunnen lachen over hoe slecht dingen zijn. Onder andere Worldwide Hip-Hop YouTube Nederlandse dingen, maar ik ga geen namen noemen. Ja, daarom zeg ik het Amerikaanse. Ja, precies. Maar wat die af en toe echt er zaten. Ja, dat is same shit. Ja, het is hetzelfde. En het is gewoon, ik vind het... Kijk, je hebt twee... Ik ben niet die zure guy die zegt van, het is allemaal, vroeger was het beter. Maar ik merk wel dat... kijk, bijvoorbeeld de nieuwe stijl muziek, hip-hop, daar even gespeeld op hip-hop. De nieuwe stijl is niet per se mijn stijl. Ik hou er niet zo van. Maar als ik dan ga terug, dat zeg ik altijd, maar dat is vooral de Nederlandse dingen. Als ik dan ga kijken wat ze in Frankrijk doen. I love that shit, want het is gewoon goede muziek. Ja, het is niet mijn muziek, maar het is goede muziek. Ja. In Amerika heb je ook gewoon wel dudes die nieuwe dingen doen die super tof zijn. En in Nederland loopt dat helaas een beetje achter. Dan hebben we daar sowieso altijd al een handje naar in binnenlandse muziek, zeg maar. Dus, volgens mij heeft ooit een keer Brain op een plaat dat ook gezegd. Ja, toch? Precies. Ja, dat zou goed kunnen. Ja. Zo'n guy is het wel die dat aankaart. Ja. Dus, want je vraag was eigenlijk van, wat zit er onderin nog? Welke talenten lopen daar rond dat het daar echt weer het zijn nu gloriedagen die kunnen verlengen. Ik denk wel dat het soort van de boost die we nu hebben na New Wave, New Wave was ergens een soort van, dat was echt een omslagpunt. Ja. Vanaf dat project is ook iedereen die in het project deed, rijden nu in fucking Range Rovers rond. Ja. Weet je wel, they make money. Ja. Echt gewoon, dat had je een jaar daarvoor niet kunnen bedenken. Ik heb dat gesprek met Jiggy gehad, Jiggy J van Noah's Ark. Zo van, dit had je 5 jaar geleden niet kunnen bedenken dat we niet alleen geld konden verdienen ermee, maar ook nog eens rijk ermee konden worden met rap / hip-hop. En wat zit erachter? Ja, ik ben altijd een beetje huiverig om uitspraken te doen met wat het gaat zijn. Omdat ik er ik voorzie meerdere paden. Kijk, een Diggy Dex bijvoorbeeld, die is meer richting het poppend gaan. Net zoals er een Typhoon meer richting... de festivalbeleving. Ja, precies. Met de hele live band. Noemen, maar ja, precies. Nee, het is zeker nog geen pop, maar het is wel veel toegankelijker geworden voor het massapubliek. En op zo'n festival komt dat ook het best tot zijn recht. Ja, het is geen opgezwollen, weet je wel. Wat super high-end was, maar echt voor een hip-hop publiek. Ja. En daar is gewoon wat breder inderdaad, wat je zegt. En een Dex is dat ook heel erg in ontwikkeld. Het nieuwe album wat gaat komen op 9 november. Even schaamteloze promo doen. Nee, dat moet ook. Dat is gewoon echt een popalbum. En daar wordt op gerapt. En dat heeft een lange houdbaarheidsdatum. Ja. Dat gaat lang door. Maar je kunt het ook veel beter wegzetten, hoe stom dat ook klinkt. Je hoeft niet alleen maar in dat niche van hip-hop te gaan kijken. Ja. Maar de Radio 2's en Radio 1's durven dan opeens ook wel te draaien. Zeker. Terwijl dat voorheen, 3FM durfde dat misschien nog net. Ja. En daarbuiten weer dan een stuk moeilijker. Wel lastig, ja. Kijk, we zijn stand met Digidex, is gewoon vaste prik 100% nel-lijst. Ja, wie had dat ooit gedacht met rap? Ja. Dat is een soort van, als je me dat 5 jaar geleden, 10 jaar geleden had gezegd, ik had je echt uitgelachen. Ja. Weet je wel? Was onmogelijk. Never gonna happen. Ja. Nee.
Maar dat is ook, en als je dan naar de Limburgse scene kijkt, zo'n Blabbermouth is natuurlijk op en top bezig. Maar ik heb wel heel hard moeten trekken eraan om bijvoorbeeld zo'n bevrijdingsfestival te krijgen. Ja. Maar ik denk wel, ja, dat is jouw plek om jezelf te laten zien. Want een ander Limburgs festival zal heel moeilijk doen daarover. Nou, maar ik denk ook, het komt van twee kanten. Ja. Het is in de organisatie lastig om het dan neer te zetten, maar ook voor ons is het lastig. Dan heb je het via mij gedaan, want die boeking heb ik gedaan. Ja, en ik doe zelf niet de boeking. Nee, ja, precies, precies, ik zeg gewoon heel veel leuke dingen en dan wordt het geregeld gelukkig. Maar het is ook gewoon voor ons. Kijk, ik bedoel, dan heb je wel het mazzel dat je te maken hebt met mensen die je kent. Dus die weten ook wel hoe je erin staat. Dus je komt niet meteen over als een zeikende manager. Maar het is ook gewoon... Ik vind het leuk om te doen. Maar wat heeft het voor meerwaarde voor een Blabbermouth om op bevrijdingsfestival te staan? Een soort van als een eigen... Behalve dat je een leuke show hebt. Laat al even, een leuke show, daar gaat het altijd om. Dat is nummer 1. Nee. Maar dus de extra meerwaarde... heeft hij er veel meer aan om in een gare, rotte kelder in Keulen te staan. Ja, dan spreek ik even weer over het bevrijdingsfestival. We waren inderdaad ook aan het denken, hoort hij niet meer op het hip-hop urban podium thuis? Aan de andere kant, dit podium wordt mede gefinancierd door het SENA. SENA is heel belangrijk voor talentontwikkeling. Ja. En om te laten zien wat er uit je eigen provincie komt. Of in ieder geval Nederland. Kijken zij dan natuurlijk naar, maar wij vanuit Limburg. En dan denk ik, ja, maar dat is dan wel weer de plek om hem neer te zetten. Precies, zodat mensen die hem nooit anders zouden zien. Ja. En als er dan tussen de 5 en 10 mensen dat leuk vinden, als in zijnde, ik koop een plaat of ik ga hem streamen, is dat winst voor de echt. Nee, daar ben ik het helemaal mee eens. Terwijl met hip-hop, ja, die mensen kennen je al. Dus dat is dan geen toevoeging. En bovendien, ik weet even de verdere line-up niet van het soort van hip-hop stage, maar kijk, Blab is wel echt specifiek die oude hip-hop. Dat is echt hip-hop culture, hip-hop. Ja, nee, dat was heel veel jonge hip-hop. Ik maak ook altijd, het is wel grappig als ik bepaalde... Ja, vooral bij de labels van nu komen, dan gaan mensen automatisch, als ze mij zien, niet meer praten over hip-hop, maar over rap. Omdat ze weten dat ik fucking politie ben in die shit, weet je wel. En, maar dat is het wel. Een Blabbermouth moet je niet tussen de new school dingen zetten, want die kids, die snappen het gewoon niet. Nee? Het gaat niet eens om... Die kennen die hele vibe ook niet. Nee. Die denken, wat is dit? Dit is dingen waar mijn pa naar luisterde, weet je wel. Ik heb bijvoorbeeld vanavond staan dus Dookie Almatic staan dus hier. Staan in Volt. In Volt. En ik ben fotograaf hier. Ah, nice. Zijn we trouwens live nu? Of, nee. Oké, jammer. Nee, anders zou ik zeggen, kom vanavond even allemaal kijken. Ja, misschien dat ik daar nog even een shout-out ergens moeten doen. Komt goed. Ja. Maar daar heb ik ook gewoon heel specifiek met aangegeven aan, volgens mij heeft Linda dat nog gedaan, heeft dat nog geboekt. Van oké, luister, de build-up naar de avond moeten we wel een beetje tactisch aanpakken. Want als jij een Vlekkeloos, die daar eerder staat, die trouwens wel ook daar nu wel heel goed bij past hoor. Want het is gewoon lyrically on top of his game, weet je wel. En dat mis ik vaak bij die nieuwe dingen. Maar goed, het is toch wat nieuwer. Andere namen, nieuwe namen uit Limburg, weet je wel, dat nieuwe muziek uit Limburg. Het moet daar langzaam richting insluipen. Het past er niet meteen bij. Een Doekje en Almatic al helemaal niet. Dat is gewoon die hip-hop. Ja. En dat doet het supergoed. En Almatic zet die in Duitsland. He kills it, man. En everybody loves it. En hetzelfde als Blab, weet je wel. Het is gewoon, werkt beter in het buitenland, waar de scene, ja, je hebt 1000 meer mensen. Dus de subscenes zijn groter. Ja. Kijk, wij zitten nu op die mainstream ding, dus de urban, de les naar Kleine, naar Boef, naar Broederliefde. Ja. Maar die snappen of hebben niet heel veel met zoiets als Blabbermouth. Nee. Maar die willen ook niet in die kleine zaaltjes gaan staan. Helemaal vol spelen. Die willen gewoon in een grote poppodium staan. Die willen op een poppodium of in een discotheek, VIP-barretje, flesje erbij, weet je wel. Ja, die shit. Ja, totaal anders. Ja. Hey, laten we hem hierop afsluiten. Ik denk dat de meeste mensen nu een beetje mee zijn met wat jij doet. Voor wie jij staat en wat je net hebt verteld ook deels in de talk. In het panel. Super tof dat je erbij wil aansluiten. Thanks. Het had nog een paar uur van mij mogen duren. Dus, ik zou zeggen, laten we een nieuwe datum afspreken. Ja, want dan gaan we gewoon een keer volop weer die hip-hop in. Ja, tof. Vragen misschien die boys van Zijkant erbij. Ik weet niet of je die kent. Daar heb ik ook een Shark Talk mee opgenomen. Ja, tof, die kunnen we nog veel dieper op ingaan. Neem ik Doekie mee en misschien een Blab en zo. En dan wordt het heel gezellig. Maken we een leuke avond van. Ja, zeker. Gaan we doen. Tof, man. Voor de mensen, dit klinkt als een afronding, maar dat is meer omdat wij nu... Wij zijn klaar. Wij gaan even afronden. Maar er komt zo meteen gewoon weer iemand voor volgende. Dus blijf gewoon luisteren. Yes. Dankjewel, man. Dus we gaan in één keer door. Met Vincent Schraven. Schraven. Ja, aangenaam. Ja. We hebben elkaar nog niet eerder gezien. Ik heb je net wel heel even gezien bij het panel. Ik denk dat het even goed is om even mensen mee te nemen in hetgene wat jij
doet, voordat we überhaupt dat panel in gaan duiken. Afgesproken, ja. Klinkt altijd zo heel suf, maar wil je even zelf voorstellen? Ja, geen probleem. Vincent Schraven, 42 jaar, vader van 2 koters, woonachtig in Oorsbeek. En sinds een jaar of 2, iets langer, ben ik nu werkzaam binnen het regionaal programmamanagement van Interreg bij de Euregio Rijnmaas-Noord in München-Gladbach. Over de grens? Ja, inderdaad. Wij opereren vanuit München-Gladbach. Wij zijn een strategische plek? Nee, wij zijn opgericht door 30 gemeentes aan Nederlandse en aan Duitse kant. Dat zijn ook onze stakeholders, maar daarnaast ook de IHK's, de Internationale Handelskamer. Gemeentes, dan moet je denken aan elke gemeente vanaf 8 Zusteren tot aan Horst aan de Maas-Venray. Oké, ja. En aan de Duitse kant heb je dan over Kleve, Krefeld, Düsseldorf, Neuss, München-Gladbach. Dus een aardige oppervlakte. Ja, behoorlijk ook wat inwoners als je ze allemaal bij elkaar opgeteld. Ja, inderdaad. Dat is geen klein groepje. En wat houdt jouw taak dan in? Wat doet een regionaal programmamanager? Nou, ik werk bij de Euregio. Ja. En de Euregio heeft een aantal opgaves. De eerste opgave is het grensoverschrijdend partijen met elkaar in contact brengen. Dat hoeft niet alleen over popmuziek te zijn, dat gaat thematisch, is dat onbegrensd. Dat gaat van de auto-industrie tot de recycling, maar ook scholen, onderwijs, muziekindustrie, cultuur. Wij proberen gewoon grensoverschrijdend mensen met elkaar te koppelen. Daarnaast hebben wij natuurlijk ook een aantal eigen projecten die wij uitvoeren vanuit de Euregio. Zo kun je denken aan Experience, dat is een project dat als doel heeft om met mbo-scholieren grensoverschrijdend met elkaar in contact te brengen. Ja. Een stukje taal, een stukje cultuur, educatie. Die uitwisselingsprojecten. Inderdaad, de grenzen doen vervagen. Ja. Een ander project wat binnen de Euregio loopt, dat is het grensinfopunt. Je ziet dat een hele hoop mensen over de grens gaan wonen of werken. Mm-hmm. Daar zijn vaak een heleboel vragen die dan optreden. Ja. Belastingen, hypotheken, samenwonen, noem het maar op. Ja. Dat soort vragen, daar is ons grensinfopunt voor. Mm-hmm. En een derde, laat ik het zo zeggen, instrument dat wij hebben om mensen grensoverschrijdend in contact te brengen, dat is Interreg. Interreg is een Europees subsidiemiddel. We hebben voor deze periode 440 miljoen euro tot onze beschikking. Voor dat stukje gebied? Nee, niet alleen voor dat stukje gebied. Voor dat, die 440 miljoen euro die geldt binnen de Interreg-periode. Dat is wel heel veel, ja. Maar die geldt voor het hele grensgebied Nederland-Duitsland. Okay. Dus voor Nederland-Duitsland is er deze periode 440 miljoen euro ter beschikking. Om al die projecten... Om projecten van groot tot klein. Ik heb juist in de presentatie onze mini-projectenregeling aangestipt. Mini-projecten, dat heel kort, subsidie tot €1000, maximum van 50%. Die andere 50% moet dan van de partners komen. De partners, dat moet een Nederlandse en een Duitse partij zijn. Die andere 50% hoeft niet per se in geld te zijn. Dat kan ook in kind, in uren. Ja. Dat is dus één regeling. Je hebt de people-to-people regeling. Aanvraagprocedure 5 A4'tjes. Maximum ook van 50%. €25.000. De andere 50% moet dan van de Nederlandse en de Duitse partner komen. En ook hier geldt, dat hoeft niet per se in cash. Dat kan ook in kind zijn, dus in uren. En op zich is dat een heel aantrekkelijke regeling voor vooral het MKB, laten we zeggen, de middenmootorganisaties. Oké, duidelijk. En dan wordt het heel erg opeens getrokken naar de muziekwereld, want daarom zitten we op divers. Voor mijn gevoel is het voor de muziekwereld altijd heel lastig om aan dit soort projecten mee te doen, omdat ze gewoon de kennis en misschien wel de kunde niet hebben. Dat geluid heb ik juist ook in mijn zaal gehoord. Interreg en Europa, en dat schrikt af en dat is moeilijk en lastig. En enerzijds, ik kan me heel goed voorstellen dat
er zijn zoveel diverse regelingen. Bomen en het bos, Ja. kan ik me heel goed voorstellen. Anderzijds, wij zijn er ook een stukje om te begeleiden daarin. De boodschap is, van zodra dat je iets grensoverschrijdend wil gaan doen met Duitsland, goed, daar geldt dan wel een andere EU-regio voor. Ja. Nederland-Vlaanderen is een andere EU-regio, maar die koppelingen die zijn makkelijk gelegd. Klop bij ons aan, bespreek je idee. Wij zitten niet met een rode pen in de hand om te strepen en vooral af te keuren. Wij hebben budgetten tot onze beschikking. Die budgetten die zijn ervoor om mooie projecten te ondersteunen. Dat wil niet zeggen dat er een onbeperkte zak geld is waar je zomaar... Je moet daar natuurlijk serieus en goed mee omgaan. Ja. Maar van de andere kant, het is geen rocket science. De aanvraagprocedure is 5 A4'tjes. Is handelbaar. Dat is inderdaad, denk ik, best doenbaar. Ja. Wij begeleiden daarin, wij ondersteunen daarin. We leggen contacten, we leggen linken. We bereiden de aanvragers voor op de Interreg-commissie, waar dan uiteindelijk een project wordt goedgekeurd. Of beoordeeld, laat ik het zo zeggen. Dat wil niet zeggen dat per se altijd wordt goedgekeurd. Nee, dat zou heel vreemd zijn. Anderzijds, wij laten geen projecten richting zo'n Interreg-commissie gaan waarvan wij denken dat ze weinig kans maken. Nee, maar dan belast je ook alleen maar met dingen inderdaad. Zonder van tijd. Dat weet je niet, maar ik zit op PXL Music in Hasselt. Nou, PXL Music is onder andere partner in een people-to-people project. Goh, dat verbaast me niet. Ja, de Euregio Music Exchange. Ja, exact. Daar hebben we straks Asra, als ik wist, nog voor de microfoon. Oké. Daar zei een soort ambassadeur, heb ik daarvoor tot brekend, maar zij valt daarin. Als ik dan op school kijk, krijgen we eigenlijk dit niet mee. En dan denk ik van, ik studeer music management. Eigenlijk zou je managers klaar moeten stomen als ze daar de praktijk ingaan, dat er dit soort middelen zijn. De muzikant wordt erin meegenomen. Die krijgen een hele mooie outlet, die mogen op heel veel verschillende festivals staan. Ja. Maar de manager wordt eigenlijk niet meegenomen in dat er dit soort wegen zijn. Er wordt wel wat gepraat over subsidies, maar dat is vooral op Belgisch. Nou, ik woon in Nederland, ik heb er geen klap aan. Terwijl ik denk, de Euregio staat centraal al jaren. En er zijn heel veel verschillende partijen die erin samen meewerken, waar je misschien wel kennis kan delen. Of inderdaad een subsidiepotje kan laten opentrekken. Ja. Zou er niet voor mijn gevoel, meer gestapt moeten worden naar die jonge mensen om te zeggen van, hey, kijk, je bent nu tussen 20 en 30. Zo'n potje blijft echt nog wel een paar jaar lopen. Dat klopt. We gaan bekendmaken dat we er zijn. Want voor mij hoor ik nu ook voor de eerste keer van deze termen, waarvan ik denk, ik wil best heel veel eigen onderzoek doen, geen probleem. Maar je gaat pas onderzoek doen als je het nodig hebt. Klopt. Wij merken dat ook. Wij moeten ook de baan op, zoals ze dat zeggen. Ja. Wij moeten ook de boodschap verkondigen. In Duitsland kan het iets sneller dan in Nederland, maar dat is een ander verhaal. De baan op. Ja, inderdaad. Daar gelden wat andere snelheidslimieten. Maar we moeten daarin ook ondersteund worden. En we worden daar al heel veel in ondersteund door onze stakeholders. Dat zijn de gemeentes. Ja. Natuurlijk zie je dat daar altijd verbeterslagen mogelijk zijn. Dus nog meer publiciteit aan de regeling geven. Ja, ben ik volledig met je eens. Actiever naar buiten treden, ook als organisatie, met steun van je stakeholders. Een stukje alertheid bewerkstelligen. Dat kan ik alleen maar onderschrijven. Daar hebben wij ook zeker onze taak in te vervullen. In het kleine stukje dat ik bij de talk net was, ging het over wie kan er meedoen aan dit soort projecten. Klopt. Zijn dat ZZP'ers of zijn het alleen maar stichtingen? Of zijn het VZP's? Nee, Interreg en zeker de people-to-people regeling. Je ziet natuurlijk dat er binnen Interreg is er wel een focus op het MKB, het bedrijfsleven. Ja. Maar is ook de grootste hap, denk ik, uit het hele budget. Ja, klopt. Ja. Maar buiten die focus Interreg staat open voor iedereen, behalve natuurlijke personen. Ja. Dus een privépersoon kan er niet aan deelnemen, kan er geen aanspraak op maken. Buiten dat iedereen. Dus dan kun je denken aan ZZP'ers, zelfstandige muzikanten, poppodia, stichtingen in alle soorten en maten die je hebt.
Dus eigenlijk Ja. zouden bandjes die zich verenigen in een stichting, of gewoon als een band een entiteit worden, Ja. Ook kunnen nadenken over, wij willen op tour en we gaan daar een projectplan omschrijven met een Duitse band erbij. Absoluut. Misschien, Je hebt natuurlijk een aantal spelregels waar je aan moet voldoen. Of Het course. moet Nederlands-Duits zijn. Ja. Het moet een bepaalde impact hebben voor ons werkgebied, onze Ja. regio. Het moet breed gedragen worden, et cetera, et cetera. Maar om inderdaad een antwoord te geven op de vraag, ik kan me voorstellen dat een aantal muzikanten samen een stichting vormen en van daaruit dan deelnemen aan de Interreg-programma's. Dat is zeker mogelijk. Ja, wat ik daar eigenlijk mee wilde zeggen, Ja. is dat het niet alleen maar die hele grote bedrijven zijn die mogen meedoen. Nee, Nee, MKB staat absoluut niet. wat aan de zijkant, maar als ik vanuit de popwereld kijk, Mhm. een poppodium heeft er soms wel de middelen voor de mensen voor om dat op te zetten. En een bandje, ja, die kijken vaak om zich heen en denken, ja, we worden wel geboekt of zo. En dan stopt het. Terwijl zij misschien juist ook wel de uitzondering op de regel kunnen zijn. Omdat er zijn niet heel veel bandjes die dat waarschijnlijk gaan aanvragen. Wat ik me dan, Ja. om daarop aanhakend, wat ik me zou kunnen voorstellen, is dat je inderdaad met een aantal bandjes bij elkaar komt en je grensoverschrijdend wat meer zou willen profileren. Ja. Nou, daar zul je misschien ook wat externe kennis bij moeten inhuren. Ja. Die externe kennis, dat kost ook geld. Ja, dat zeker. is ook subsidiabel. Ja. Dus als je gewoon een goed projectplan schrijft. Toevallig bij een van de bandjes waar ik afgelopen zomer mee weg mocht, Ja. ging naar Indonesië toe. Ja. Ja, dat betaal je echt niet uit eigen zak. Zo werkt dat niet Nee, in deze nu, wereld nog. Indonesië is natuurlijk wel Nee, een nee, heel nee. stuk verwijderd van onze Nee, dat grensregio. snap ik. Maar het was hetzelfde idee met schrijf een projectplan. Schrijf waarom dat jij daarheen zou moeten als Nederlandse band zijnde. Ja. En wat wil je dan daar bereiken? En wat heeft het dan als toegevoegde waarde voor jou als Nederlandse band hier? Mhm, mhm. Nou ja, het is een promotionele waarde natuurlijk om te zeggen, we zijn in Indonesië geweest. Maar hetzelfde geldt van, we hebben in Duitsland gespeeld. Op hele mooie plekken, omdat onze partner, andere band, daar misschien al wat meer bekend is. Wij zijn hier wat meer bekend en daardoor krijg je net iets sneller een zaaltje vol of wat meer publiciteit. Kruisbestuiving, ja, Ja. hoor. Dus, nogmaals, Nederlands-Duits, grensoverschrijdend, regionale impact. Nou ja, eigenlijk de spelregels tussen aanhalingstekens, zoals ik die juist schetste. Dan kun je heel veel kanten op. Inderdaad. Ja, want het is niet Inderdaad. alleen dat ene stukje niche wat er gemaakt wordt worden. Klopt. Ja, dan zou ik inderdaad, voor degenen die luisteren, als de klasgenoten luisteren, misschien moeten we dit gewoon op school eens een keer aankaarten. Want het is zonde dat wij die regels niet kennen. Of in ieder geval de regels niet, maar de projecten niet kennen die daarin zijn. En de organisaties die Terwijl erachter PXL in staan. dat geval het zeker wel weet dat ze bestaan. Mhm. Ik denk dat we hier het gesprek gaan afronden als je het oké vindt. Geen probleem. Tenzij je Ja. zegt van ik heb nog heel veel... Nou, voor iedereen die geïnteresseerd is, ik wil nog heel even verwijzen naar de website. Goed zo, ja, Duitsland-Nederland.eu. dat is heel makkelijk. Of Google op Euregio Rijn-Maas-Noord. En dan kom je ook zeker op onze website. Daar vind je hele uitgebreide informatie. Daar vind je ook onze telefoonnummers, mijn telefoonnummer. Als er verder nog vragen zijn of ideeën, bel, mail, neem contact. Ja, dat is heel goed advies. Dus iedereen die luistert en denkt, ik weet nog wel iets. Neem graag contact op Ja. met onze organisatie. Ja. Hey, dankjewel dat je hier wilde zijn. Graag gedaan. En wellicht dan de volgende keer. Ik denk het wel, ja. Dat denk ik wel, ja. Dankjewel. Goed. De mensen die gaan nu beginnen te luisteren, vliegen er ook meteen in. Want ik zit nu met Kevin Schoones van Ja. Kunstbende. Klopt, ja. En ja, Kunstbende, ik was met Pop in Limburg was ik aan het praten met hoe zullen we deze podcast een beetje Mhm. vorm gaan geven en wie Ja. zullen we allemaal uitnodigen. En toen dacht ik, ja, Kunstbende is wel een van de belangrijkere plekken op het Divers Festival. Ja. Als je het hebt over talentontwikkeling en Limburgse talenten showcase, waar daar de avondprogramma natuurlijk over gaat, Ja. is Kunstbende wel een van de belangrijkere plekjes om heen te gaan. Dan Zeker zijn ze mee misschien eens. wel heel jong, maar als je daar de talenten alvast kan scouten, Ja. die spelen over een paar jaar op een groter podium Ja. en dan nog groter podium en dan staan ze op Pinkpop.
Ja, dat schijnt wel vaker te gebeuren. Ja, Ja. zo lijkt het te gaan inderdaad, ja. Ja. Dus ik denk, ik vind het echt wel handig om de mensen even mee te nemen in wie of wat is kunstbende Mhm. en waarom staan ze op die vers of wat doen jullie, waarom, Ja. dergelijke. Ja. Dus laten we daar ook maar mee beginnen. Prima. Een korte introductie van kunstbende. En go. Eens even nadenken. Nou, Kunstbende is een landelijke organisatie die zich inzet voor jong creatief talent tussen de 13 en de 18 jaar. Daar kan wel in gevoeteld worden als je 12 of 19 bent, maar... Paspoorten aanpassen en alles. Dat kan helemaal, dat is allemaal geen probleem. En het is een organisatie die zich inzet voor talentontwikkeling. En dat doen ze in 8 verschillende categorieën. Dus dans, DJ, expo, film, fashion, taal, theater en muziek. En Kunstbende in de notendop is de springplank voor jongeren om iets te doen met hun talent. Ja, nu heb je de website voorgelezen zo ongeveer, toch? Ja, Ja. onderhand kennen Ja, we denk wel. ik. Ja. Ja, toch? Ja. Nee, ik denk de meeste mensen die daar nog niet in mee zijn, als jij zo'n dochter hebt in deze leeftijd en die vindt het wel leuk om wat muziekjes te spelen, dan is het vaak, en zeker in Limburg, je gaat bij de fanfare en je gaat bij de harmonie zitten, je krijgt een hoorn in je handen geduwd en gaan we daarop op spelen. Veel plezier. Ja. Maar hoe word je van dat naar een bandje gevormd of naar een goede singer-songwriter? En dat is eigenlijk waar kunstbende tussen komt. Je kunt daar ingaan. Je kunt daar aan mee gaan werken. En het is niet zo dat ze alleen maar podia's bieden, maar ze helpen je ook. Ja. Hoe je het eigenlijk kunt voorstellen is dat je op een dag in je CKV-les in één keer 2 enthousiaste mensen met een heel leuk t-shirt aan ziet. Die komen de klas binnen, die gaan even je overtuigen van wat kunstbende doet. Dat doen we vooral door middel van de prijzen die we ook hebben. Weet je, de landelijke finale prijzen, Draai op Mysteryland, je werk laten zien in het Stedelijk Museum Amsterdam. Dus goals die je sowieso ergens zou willen neerzetten. Ja. En we zijn gewoon lekker laagdrempelig. Voeg ons toe op WhatsApp en beginnen lekker te appen met je om je toch uit te leggen hoe het in elkaar steekt. En de eerste kennismakingsmoment is dat. En van daaruit neem je je mee in het project. En dat bestaat uit onder andere de open podia en de workshops. Waarin mensen zoals afgelopen jaar Aisha Sharif, je kunt het namelijk zo gek niet bedenken, die komen de jongeren iets meegeven om toch iets met hun talent te doen. Ja, want het is gewoon zonde als we zitten, dat heb ik net op het eerste gedeelte ook al gezegd, we zitten nu in een repetitiekot. Ja. Om alleen maar hier je muziek te maken. Je wilt daar ook niet meer naar buiten het liefst. Ja. En dat is iets waar jullie mee helpen, ondersteunen. En dat is zeker voor de jonge muzikanten heel moeilijk. Ja. Want opeens op een plein gaan spelen. Of voor de eerste keer Mama Sprite, daar staan jullie ook. Mooi in een hoekje. Daar komen opeens bezoekers. Ja, dan moet je wel mee leren omgaan. Niet iedereen kan daar zomaar. Ja. Dat klinkt heel stom en klinkt heel duf, maar het is wel iets waar... Dan moet je leren en dan moet je spelen. En je moet heel veel spelen. En als jong talent is dat vaak heel moeilijk, omdat buiten de braderie en misschien bij mijn oom en tante op de trouwerij te doen. Ja, dat is inderdaad... En kunstbende is daar gewoon goed in om je net even iets meer te bieden. En inderdaad zeker ook de begeleiding wat je net aanhaalt. Ja. Ik wist helemaal niet dat jullie dat op scholen al deden. Jullie gaan dus naar scholen toe om... We gaan door alle scholen om het evangelie te preken. Ja. En dan doe ik dat, wat ik net allemaal vertelde, dat vertel ik dan nog een keer. Nee, dan gaan we eigenlijk... we proberen het nooit lang uittrekken. Gewoon lekker 5 minuten pitchen van wat wij doen. Vette prijzen, doe mee. We gooien Juvadders erin, want die presenteert elk jaar onze regiofinale. Wat van coaches we allemaal gehad hebben. Wat van juryleden we allemaal gehad hebben. En... eigenlijk gaan we van dat punt ervan uit, in samenwerking met docenten, dat jongeren geprikkeld worden om zich überhaupt in te schrijven. En wanneer ze zich inschrijven, dan komen ze niet meer zo snel van ons af. Want het begint eigenlijk gewoon bij muziekeducatie op scholen. Ja. En dan, na een paar jaar komen jullie en zeggen je, hey, wij bestaan ook. Ja, kom gezellig mee. En dan alle andere categorieën. Dus niet muziek, maar muziek is natuurlijk wel een van de... grotere en hogere inschrijvingen ook qua aantal stuks. Ja. Maar dans net zo goed hoor. Ik bedoel, er zijn heel veel dansmensen die dansers die mee willen doen. Maar dat inderdaad wel ergens willen showcase eigenlijk. Mm-hmm. En kunstbende, ik ben al wat langer mee bekend. Dat maakt het voor mij misschien wat makkelijker. Ik ben 1 keer meegegaan naar de finale in Amsterdam. Was het destijds nog. Was heel tof om een keer mee te maken, omdat je natuurlijk al die... uit alle provincies, alle windstreken zie je daar mensen bij elkaar komen. Kunstbende Limburg is alleen gericht op Limburg. Daar ben je ook alleen maar mee bezig. Ja, gewoon klopt. 11 van de 12 maanden, want dan opeens moet je naar de finale toe, dus dan is het iets breder. Ja. Maar je bent hier voor de Limburgse
X. Dus iedereen die uit Limburg komt tussen die leeftijd, Ja. schrijf je gewoon in voor volgend jaar. Zit dan inmiddels, denk je? Ja, je kunt je nu Ja. al inschrijven. Ja. En de wedstrijd is, onze voorronde is op 30 maart. Oké, dus je hebt nog een beetje voorbereidingstijd Ja. en je kunt je inschrijven. Dus schrijf je eerst in en dan voorbereiden, niet Ja. andersom. Ja. Je hebt genoeg tijd om je voor te bereiden uiteindelijk. Maar dan trek je ook gewoon de hele regio door met allemaal van die voorrondes, kan ik me goed herinneren. Ja, klopt. Met allemaal verschillende elementen. Ja. Vaak in de EC Cultuurfabriek. Ja, weet de ik even eerste uit mijn zal ook weer in de eerste cultuurfabriek. Oké, En dan gewoon lekker achter alle 8 categorieën daar lekker een workshop Ja. voor. En is het voor de jongeren die meedoen, de eerste keer gewoon schrikken met wat ze allemaal overkomt en gaandeweg die jaren groeien ze mee? Of is het, ik ben 17 en shit, ik heb nog een jaar om mee te doen. Ik ga me nu eens inschrijven, want ik heb alles klaar liggen eigenlijk. Ja, het is altijd, er zijn verschillende richtingen. Je hebt de richting dat jongeren zoiets hebben, ook ik vind het spannend, maar die 6 wat naast me staan, die vinden het ook spannend. Dat helpt. Ja, Zelfde bootje zitten ze in. als het jurylid al wat bekender bij hun is, omdat ze toch naar hem opkijken, dan is het toch van, oh, ik ga een rolmodel ontmoeten. Dan denken ze niet zo snel aan, oké, ik moet hier om dingen te leren. Oké, ja. En je hebt natuurlijk, je hebt ook eens een keer een kunstbende meegedaan. Nou ja, ik wil dit jaar misschien ook. En dan wordt het gewoon door Dat spreekt zich dan voort. Ja. mond reclame. Ja. Dan komen we ook terecht, mond-tot-mond reclame, Ja. hoe jullie hier terechtkomen op Divers. Divers heeft al heel lang een podium voor Ja, jullie. klopt. Of een plek, sommigen. Een podium Ja. regelen jullie zelf. De caravan of Ja. op een andere manier. Ik weet niet Ja. hoe jullie dit jaar er staan. Altijd ingericht op Divers om te showcaseen. En Ja. de bandjes die hier over het algemeen staan, zijn wat ouder. Over het algemeen zeker 16 plus, maar Ja. die zelfs misschien nog wel 20 plus of misschien nog wel ouder. Ja. De bandjes die hier staan zijn vrienden op een gegeven moment. Daardoor krijg je een bandje op een gegeven moment of weet ik veel wat. Bij kunstbenden is het toch heel, wat je net ook zegt, laagdrempelig. Je Ja. begint ergens. Ja. Waar zijn jullie dit jaar? We staan dit jaar weer op de markt. Oké. En we krijgen dit jaar een tent vanuit Divers. Oké. Dus ik ben heel benieuwd. Dat scheelt. Ja, Ja. met dit weer is dat wel fijn dat je Ja, een beetje ja. beschut Ja, bent. ja. Maar er staan dus die allerjongste Mhm. staan daar te spelen. Ja. Hoe lang krijgen ze daar tijd voor? Dit jaar heb ik 3 keer 20 minuten gekregen. Dus er komen 3 acts in totaal optreden. Ja. Dus een set van 20 minuten spelen. Ja. Dat is al vrij fors. Ja, ik Volgende. moet zeggen, tijdens de zomertour houden we sowieso tussen de 15 en de 30 Ja. minuten aan. En de ene speelt eigen nummers en de andere speelt alleen covers. Ja, het wisselt. En nu is het natuurlijk een muziekfestival Divers. Dus Ja. de rest van de inschrijvers mogen helaas hier niet aan meedoen. Of kunnen dat hier klopt. niet aan meedoen. Ja. Zou wel heel tof zijn. Misschien volgend jaar een keer iets met dansen te doen. Ja, Als je dan ja, toch de plek ja, hebt. En dat ja. kan natuurlijk op zo'n samenwerking daarin zoeken natuurlijk. Ja. Als mensen daar vanavond heen gaan, je luistert dit pas later, jammer dan. Ja. Maar je had erheen kunnen gaan. Ja. Wat kunnen ze dan verwachten? Is het dan, dit talent is het allerbeste talent wat we hebben? Of is dit, vandaag kwam die persoon en die komt spelen en je gaat ervan genieten, want er zit een talentontwikkeling in? Oeh, Ja, lastige vraag. sorry, ik zou geen lastige vraag stellen, sorry. Ja, maakt niet Sorry. uit, maakt niet uit. Ik denk dat vandaag toch wel een kaliber act staat waarvan mensen kunnen zeggen, daar gaat iets mee gebeuren. Die gaan in de toekomst zeker nog iets doen met muziek. Zijn al heel lang bezig met muziek. Eentje daarvan, nou, die heeft geen enkele zomertour. Noem namen. Ja, Bilé. Die heeft geen enkele zomertourstop tot nu toe gemist. Die is Oké. er bij elke bij geweest. Dan heb je een goede En- opbouw gehad. Dat bedoel ik. En als ik zeg, je mag 15 minuten spelen, dan krijg ik op mijn kop. Want dan zegt hij van, ja, ik wil toch 30. Ruben Ja. Schalij, die doet al jaren mee met kunstbenden. En die staat vanavond ook weer met zijn elektrische gitaar klaar. En Dream Day precies hetzelfde. Oké. Een duo die piano en de andere begeleidt zich op gitaar. Dus heel divers. Ja, dat divers. moet ook. Dat Ja. moet ook. Ja, de hele zomer toe. Ik heb daar de Mama Sprite heb ik heel even Ja. kort gezien en Zomerparkfeest, denk ik, Mhm. toch even bij ben komen lopen. Ja, ik kan dat redelijk snel zien. Ik bedoel, ik hoef niet 20 minuten naar een artiest te gaan kijken. Beetje mijn voordeel. Mhm. Dat is ook iets wat jullie ieder jaar eigenlijk nu op dit moment terugbrengen bij toch wel grotere festivals. Is dat ook gewoon na aanloop van wanneer de finale zat daar net voor, denk ik, hè? De zomertour is na de landelijke Ja. finale begint, ja. Dus je zit ook met de nieuwe inschrijvingen dan eigenlijk.
Ja, dan wordt nog niet actief gecommuniceerd. Meestal doen we dat na de vakantie pas, maar je kunt je eigenlijk al inschrijven. Ja. Dus het is voor de jonge muzikanten gewoon een heel goede plek om al eens op zo'n groot festival te spelen. Die staat er niet mainstage, dat hoeft het niet. Nee. Maar je hebt wel heel veel bezoekers, dat gaan ze vanavond weer krijgen. Want iedereen loopt door de stad Sittard, waar divers plaatsvindt, als ik dat nog niet genoemd had. Had je gewoon een andere podcast Live in Limburg nummer 5 moeten luisteren. Maar oké. Hoe wordt dat ontvangen? Want je gaat bij zo'n festival heel vaak gewoon ook met je blaadje lopen van kroeg naar kroeg naar het poppodium en weer terug. Ja. Jullie zitten daar eigenlijk tussen. Ja. Ik denk dat het voornamelijk komt door mijn vorige opperhoofden, om het zo maar te zeggen. Die hebben daar zo'n goede basis neergelegd dat we eigenlijk 2 dagen voordat het festival begint kunnen bellen en hun zeggen, oh ja, we hebben dan een plekje voor jullie vrij, kom maar lekker langs. Die weten dat alles geregeld is, die weten dat we alleen wat stroom nodig hebben, het liefst wat eten en drinken en dat er altijd wel iemand staat die de aandacht trekt. En de bezoekers die worden dus eigenlijk verbaasd door het nieuwe talent wat je misschien eigenlijk normaal gesproken misschien heel onerbiedig weer voorbij zou lopen. Ja. Maar doordat het juist op dit soort festivals staat, sta je veel meer open voor muziek en blijf je even staan en ga je zien. Hoe lang zit je nu bij Kunstbende? Ik ben stage begonnen met lopen in 2017. Okay. En een jaar daarna werd ik gevraagd om projectcoördinator te worden. Dat is wel heel snel gegaan. Dat is talentontwikkeling. Ja, dat klopt. Ja. Want stage lopen vanuit welke school moest dat dan? Vanuit de Hogeschool Zuid, Social Work. Oké. Ja. Ja, het komt vanuit heel veel verschillende richtingen wat hier rondloopt. Dus ik denk dat toch even vragen. Ja. Als je dan gaat kijken naar wat er nog op de planning staat, is er na divers nog een volgend traject? Buiten dan de inschrijvingen en maart de voorrondes? Ja, ik heb natuurlijk 110.000 ideeën. Ik wil me in de komende zomer meer richten op de DJ's, want ik merk dat de DJ weinig plek hebben. Het is ook erg lastig om voor DJ een plek te vinden. We staan ook heel vak op bandjesfestivals. Ja, en de DJ-festivals zijn meestal niet zo geschikt voor onze jonge doelgroep. En daarnaast taal, expo, film, fashion. Dat zijn wel de categorieën die wat minder toegankelijk zijn. En, wat heb je ervoor nodig dan om dat meer in de spotlight te zetten? Bekendheid. Puur alleen dat mensen weten wie we zijn en wat je kunt bereiken. Maar je moet ook partners hebben. Ja, klopt. Ik bedoel, die festivals die zijn al helemaal muziek-driven, dus die vinden het prima als er weer een extra podium bij staat. Ja. Maar hoe doe je dat met expo dan? Voor expo hebben we bijvoorbeeld afgelopen jaar een expositieruimte ter beschikking gekregen voor een maand. Dus hebben jongeren daar een maand lang hun werk mogen laten zien. Fashion werken we vaker nou samen met Sessibon, die dan eens weer iets leuks heeft. En het loopt als een lopend vuurtje. Mensen kennen Kunstbende en zodra, heb je nog mensen die daar kunnen DJ'en of die me een stukje voor kunnen lezen tijdens de avond van de poëzie hier in de Volt. Dan regelen wij dat. Dus mensen die luisteren en uit Limburg komen, of andere, maar dan ga je gewoon naar je lokale provinciale kunstbende toe. Heb je zo'n plek, ken je mensen, vertel het vooral voort. Ja. Want daardoor kan kunstbende groeien. Ja. En kunnen ook die talenten, waar het nog veel meer om draait natuurlijk dan alleen de organisatie, ook doorgroeien. En we zullen in de toekomst toch ook heel graag van muziek, van cultuur in het breedste zin van het woord willen genieten. Dus geef die kids een plek, zou ik zeggen. Vooral de bandjes. Ja. Hoe kunnen ze contact met jou opnemen? Ze kunnen altijd naar de website www.kunstbendelimburg.nl. En dan vinden ze vast en zeker wel een manier om met mij in contact te komen. Ja, en anders gewoon WhatsAppen was het. Hè? Ja, WhatsApp, appen, alles kan. Daarom. Hey, dan sluit het hier bij af. Wij gaan weer de conferentie induiken. Prima. En jij het plein op om de rest van de avond voor te bereiden. Want je had het heel rustig, zei je net. Ja. Hey, dankjewel dat je even tijd voor wilde maken. Super, dankjewel. Hey, thanks. En nu gaat dat rode lampje ook nog aan en dan betekent dat we aan het opnemen zijn. Cool. Wat gewoon handig is, toch? Maar jij hebt zelf ook een podcast gehad. Ik tijdje voor Becoming Entrepreneur inderdaad heb ik mijn blogs in opnamevorm, zou ik maar zeggen, doorgezet. Ja. Dat mensen ook gewoon onderweg konden luisteren naar wat ik geschreven had. Ja, maar die heb je nu niet meer. Nee, dat project is gestopt. Ja. Dus toen ben ik ook opgehouden met opnemen. Ja, want we duiken er meteen weer in. Want Rick doet iets met projecten en dat doet hij al heel lang. En dat doet hij meestal met 1 projectje maar. En dan komen er nog 27 andere bij. En dan denkt hij, het is wel heel druk. Nee, het valt allemaal mee. Maar we zitten nu met, want de introductie hebben we al gehad. En dat zeg ik iedere keer opnieuw. Dus hier worden jullie schijnenschijd ziek van ze dan toch het zeggen. Maar fuck it.
We zitten met Rick Vechel. Hallo. En wij kennen elkaar al een tijdje. Ja, sinds 2014 op zijn... Ja, toen hebben we samen gewerkt. Ja. Maar tevoren kenden we elkaar al van Poppodia en toffe bands en metal en zo. Ja, want Rick is bijna net zo'n bekende naam als Paul in Limburg. Iedereen kent hem, omdat je gewoon overal bent. Ja, daar doe ik graag mijn best voor inderdaad. Ja. Als projectmanager zou ik maar zeggen. Ja. Of vooral Rick heeft een B2-nummer, want dat is veilig voor de Belastingdienst. Ja, dat is ook waar. Ja, dus kijk, ik heb nu Vechel Ventures nu sinds 2012 midden in mijn schoolperiode opgezet. Ja. Want ja, toen lag het social work veld, ik ben sociaal werker, lag helemaal op zijn gat. En ik had zoiets van, nou, als dat bij bol.com moet gaan werken in van de callcenter of er geen werk is, dan kan je tenminste gewoon nog, weet je wel, iets doen met cultuur. Ja. Op een legale, goede manier. Zonder gezegd. Wat wel leuk is, dus aanstekens. Ja, absoluut. Callcenter kan ook heel leuk zijn, totdat je mij aan de lijn krijgt. Ja, zelfs dan vind ik het leuk, want we kennen elkaar al lang goed voor en dan wordt het een heel gezellig gesprek. Ja. En gaan mijn sales echt vies aan omlaag hebben. Ja, dat is ook wel waar. Nou ja. Genoeg introductie al meteen, denk ik, toch? Ja, kun je ook wel. Jawel, en anders maken we een keer een andere podcast over. Want jij bent vandaag ook op Divers in een panel gestuurd. Vanuit de Stichting Culon. Ja, klopt. Ik heb Stichting Culon een paar jaar geleden opgezet met jouw notabene. Ja, ik deed niet zoveel. Ja, die zegt toen niet zoveel. Nee, dat is waar. Dat was misschien ook het probleem toen. Ja, precies. Ja. En eigenlijk is het altijd hetzelfde. We helpen burgerinitiatieven of gewoon mensen met goede ideeën. Ofwel culturele ondernemers die vooral in het begin van hun carrière staan. Met whatever ze tegenaan lopen. En daarnaast hebben we een paar projecten in eigen beheer. Zo hebben we Sound for Sunday, de jam sessie, waarmee ik momenteel door heel Limburg heen cross. Elke maand, elke eerste zaterdag, elke tweede zondag, elke derde zaterdag, elke derde zondag en elke vierde zondag van de maand. Ja, oftewel heel rustig weekend. Ja, tuurlijk. Wat nog meer? Kijk, ja, voor de rest, ik ben nog altijd ZZP'er als Vechel Ventures. Daar ben ik freelance projectmanager. En ik ben er afgelopen jaar gestart als cultuurcoach in de gemeente Zusteren. En nu dat echt aan begint te lopen, ben ik steeds meer afscheid nemen van mijn vorige werkgever, het Centraal Orgaan Opvang Asielzoekers. Waar ik de afgelopen 4 jaar wel een sociale werkveld heb gezeten, want ik studeer af en plots is er weer werk. Dus al die ZZP-dingen van niks op gestart, hele bedrijfsplan in de kliko kunnen gooien. Maar goed, hè. Ja, maakt niet uit. Gewoon vooral dingen doen die je leuk vindt. Scheelt ook papierwerk leuk vinden, dus dat bedrijfsplan zie ik af en toe nog eens van... Ja, dat is het verschil tussen ons twee altijd. Dat hele papierwerk denk ik van, alsjeblieft, dat hoeft niet. Ja, dat was de balans altijd in de stichting. Ja, daarom. Dat was ook het hele idee toen. Maar oké, laten we niet te veel terugpakken, want dan gaat helemaal niemand mee. Want vandaag zat jij in een panel en alles staat in het Engels. Maar what is the meaning of music education for young newcomers? Ja, we hebben vanuit Stichting Culon hebben een paar projecten daarvoor gedraaid de afgelopen jaren. Eentje is echt gewoon in het ASC om eens te kijken van hoe zit het nou met hun cultuurbeleving. Ik wist bijvoorbeeld dat poëzie in Arabische landen veel hogere status heeft dan de stadsdichter hier ooit zou krijgen. Ja. Maar dat we beeldend en op muziekvlak een keer geprobeerd. Hoe laagdrempelig en hoe kunnen we dat opzetten? Hè? Wat voor dingen komen we tegenaan? Nou, ik heb een keer basgitaar gespeeld met iemand die een oud speelde. Ja, Jezus Christus, dat is echt super lastig. Want die hebben gewoon een hele andere muziekbeleving dan wij. Zeker. Alleen de maat, ik kreeg al bijvoorbeeld met donder in de eerste minuut. En ik ben ook geen goede bassist, maar ik vond het wel heel erg onterecht wat ik alweer in mijn kop toegeslingerd kreeg. Dus ja, dat was echt het eerste project. Kijken hoe dat ging. Samen een uitvoering gedaan, tentoonstelling gedaan. En op zich zat er wel het common ground in om mee te werken. Waar heb je dat toen uitgevoerd? In het AC van Weert. Toen was ik gewoon als werknemer van het AZC, heb ik dat toen opgezet. Omdat cultuur gewoon ook net zoals sport heel goed kan verbinden. Dat werkt gewoon prima. Later na Stichting Culon hebben we toen een eigen project opgezet. En het ging vooral voor de kinderen op het basisonderwijs. Het was vooral van, ga eens een keer met een Nederlandse versie van Hit Roadjack en een paar andere popnummers. Lekker die klas in, dan gaan we gewoon met boommackers en met een af voor de getrokken drumstijl, want het ziet er wel heel cool uit. Ja. Gitaren, basgitaren, zang, dans, gewoon lekker die klas in. En toen hebben Joey Wojcik en Jesse Deletta dat eigenlijk 4 weken lang voor een rekening genomen met een uitvoering erbij. Want ik kon er niet bij betrokken zijn, want ik werk bij het ASC, dat was gewoon te veel. Dat klopte gewoon niet. En ik was achteraf steeds van, hoe ging het? En dat was echt elke keer zo van, Rick, dat is super vet. En dus, nou goed, nu gaan we naar de minder aaibare mensen. Vooral de volwassen mannen. En die hebben toch iets minder een eye-factor. Ja. Met mijn eigen baard heb ik ook weet ik er genoeg van. En toen werd ik van, hoe zit het nou in de wijken? Als we nou met statushouders en met de minima die wat daar heel vaak wonen. Want het zijn meestal sociale huurwoningen. Als die nog een keer samen muziek en kunst laten maken. Want ja, je hebt altijd vooral daar toch wel de redelijke weerstand. Ja, die komen al naar huis pikken en zo. En je hebt de andere kant bij die mensen van, ik moet hier naartoe. Ik mag niet weigeren, dan sta ik op straat. En waarom kijk je dan eens boos naar? Ja. Dus ik weet dat de flikkeren gewoon samen, die lokken gewoon door via vluchtelingwerk van, hey, moet je hoeveel integratie? En de minimaal hebben we gelokt met gratis kunstlessen. Nou,
dat lekker het gemeenschapshuis gedropt. En echt daar ook gewoon 2 maanden lang samen aan producten gewerkt. Dat het gewoon, ik noem het het duo Panotti principe, dat mag ik officieel niet meer doen. Ik heb het nu moeten hernoemen naar Takes Two the Tango. Ik vind duo Panotti gewoon veel leuker, want het werkt mijn boterham ook heel goed, dus waarom ook niet voor dit project? Meens. Want we hadden gewoon heel erg leuke... nou goed, kunst is subjectief zou ik maar zeggen. Ik vind dat heel niet veel beeldende kunst, eerlijk is eerlijk. Ik heb daar geen oog voor, dat moet je me niet vragen. Maar we hadden echt wel hele leuke dingen op het einde van de rit. En ook dat contact in die wijk was gewoon beter. Ja, maar dat is ook logisch, zou je nu zeggen. Het is logisch als je 2 groepen bij elkaar brengt onder iets wat ze alle 2 leuk kunnen vinden. Dan gaan ze van elkaar leren, gaan samen dingetjes doen. Ja, precies. En dan wordt het beter. Ja, net zoals dat de Syriërs op een gegeven moment gewoon hapjes meenemen. Dan heb je ons in Nederland sowieso verkocht, want dat is gratis eten en dat is altijd mooi. Ja. Los dat de tandarts denkt, Jezus Christus, wat heb jij nu weer gegeten, man? Ja. Er zit toch iets meer suiker in dan gemiddeld. Maar dat maakte dat die band heel goed was. En ook voor, als ik kijk naar nieuwkomers, integratie is één ding. Hè. Tot zij zich moeten aanpassen in een stukje geldende normen in Nederland, ben ik volledig voor. Klopt, absoluut. Maar wij moeten ook deels hun de gelegenheid ervoor geven. Als zij bij ons in de straat komen, zeggen alleen maar, oh, die doen helemaal niks de hele dag. En we hebben ook, en als ze voorbij lopen, is ook van, ken je niet. Ja, wat verwacht je dan? Dan wordt het heel moeilijk. Ja, precies. Ik was net heel even kort bij het panel, kon er helaas niet heel lang bij zijn. Jullie zaten met 4 op een rij. Klopt. En ik denk, hoeveel verschillen jullie allemaal van elkaar dan? Ja, dus ik had daar best leuke rollen. Ik denk dat samen met Marion van de muziekkantine hadden we de meeste overeenkomsten. Ja. Want zij hadden ook projecten gedaan. Weliswaar voornamelijk op jongeren gericht. Maar goed, laten we zijn, daar is ook meestal meer subsidie voor. En dat heeft een hogere arbeidsfactor. Dus dat heb je wel meestal tegen. Maar die hadden ook heel tof projecten gedaan. Juist om samen met de kinderen, met die mix te maken. En inderdaad via cultuureducatie mensen ook zelfvertrouwen terug te geven. Wel heel belangrijk. Popmuziek gaat niet helpen met trauma's en traumatische ervaringen. Doe dat niet, denk er ook niet aan. Daar zijn professionals voor. Creatief therapeuten en psychologen, dat hebben echt wel een eigen werk. En laten het ook ergens anders in je brein. Ja, precies. Ja. Dus ook denk niet, we gaan trauma-jongens helpen. Alsjeblieft, echt niet. Ik haal je project helemaal door de hangel. Doe ik veel plezier dan dat geval. Maar het helpt wel gewoon een stukje thuis voelen. Om jezelf weer in die stappen te kunnen zetten. Om op die trajecten aan te gaan. Want die zijn wel best zwaar. Ja. En die is ook lang niet iedereen getraumatiseerd. Dus een groot deel is gewoon gezellig en leuk. En dat gaat prima. Zoals ook je man bijvoorbeeld. De Syrische man die ook bij het panel erbij zat. Ja, dat is een SAR-speler. Heel ander instrument. Die heb ik van, Jezus Christus, wat heb jij in godsnaam, breng je nu mee? Mijn basgitaar is al lang, maar dan kom ik niet over bij hem. Ja. Holy shit. Maar goed, hij is echt een muzikant. Die is nu een kijker. Dus ja, ik was een professioneel muzikant in Syrië. Wat jullie hier doen, ik snap er niks van. Weet je wat ik ook had toen ik met de Syriërs samenspeelde? En die is nu echt een kijker van, hoe ga ik het opbouwen? En hij heeft ook een paar kinderen die wat echt, ook op Nederlands gebied, veel harder gaan dan hem eigenlijk. Want ja, kinderen komen niet onder leerplicht. Ja. Je bent een week hier. Ja. Alsjeblieft, je gaat naar school toe. En dat is voor hem ook een hele andere beleving. Want hoe zit dat nou eigenlijk? En los van dat je nou ook wel gewaardeerd wordt in je wijk en tot je wordt aangekeken in de winkel en tot mensen ook Nederlands tegen je praten in plaats van alleen maar een gebroken Engels, maar tegenover elkaar. Zijn het wel dingen wat voor nieuwkomers zelfs belangrijk zijn. En ik was bij het Luc erbij zat, vanuit de vluchtelingenopvang Limburg. Mm-hmm. Die had wel eens van, ja, wat moeten we nog meer gaan doen? Maar dat is ook dat laatste zinnetje wat je net zegt, wat moeten we gaan doen, is volgens mij ook het probleem. Ja, precies. Want omdat het ieder jaar worden andere dingen geprobeerd. Ja. Dat werkt niet. Nee, duurzaamheid is vaak echt ver te zoeken. Het heeft ook goed te maken met hoe het politieke landschap in elkaar zit. Ja, dan is er subsidie, want dan staat er iets in de krant. Ja. Ja, dat is een hele slechte manier van inkomsten vergaren volgens mij. En vooral dat je heel veel mensen krijgt die wat puur op die dingen schrijven, zonder die onderliggende gedachten mee te nemen. Ja, hetgene wat je net zegt, gewoon we schrijven iets met trauma's en dan krijgen we geld binnen. Exact, de mundo. Ja. Daar word ik niet gelukkig van, zal ik maar zeggen. En ik heb wel altijd gezegd, nou goed, prima, al moet ik het... op dit bijvoorbeeld, ik heb voor mijn project met die volwassenen, heb ik het onder de sociale cohesie in de wijk kunnen lanceren, tot een wijk een boost kreeg. Mm-hmm. Anders had ik niks gekregen, want ja, volwassen staatshouders, ja, die moeten inburgeren op €10.000, succes ermee. Ja, dat gaat niet. Dat is niet duurzaam, dat is niet logisch, daar heb je ook niks aan. In de jaren 80 hebben we veel fouten gemaakt met integratie. Daar plukken nu de vruchten van, en veel gezegd. Ja. En iedereen zegt, ja, Marokkanen nu dit, als we zo doorgaan, dus over 30 jaar zeggen die Marokkanen, ja, de Syrië heeft een fiets gehad. Ja. Dat moeten we niet hebben. Nee. We moeten daar gewoon die goede stappen in maken. En dat vraagt wel gewoon van ons nu actie. Ja. En met de juiste mensen. Ja, het liefst natuurlijk wel. En dat is een popmuzikant in die zin heel geschikt voor. Want cultuur is gewoon een heel goed middel. Ja. En wij verbinden. Als ik kijk naar mijn eerste bandje bijvoorbeeld. Ja, het klonk voor geen meter. Maar ik heb daar echt super toffe vriendschappen aan die band overgehouden.
En ik heb ook leren samenwerken, dat zit erbij. En ik ben ook... En band is niks anders dan samenwerken. Nee, precies. Ja. En ook als je dan samen naar festivals toe gaat, zoals Graspop, dan zie je mensen die allemaal zeggen van, ik vind het ook vet. En dan heb je van, ja, wij begrijpen elkaar. We got this. Oh ja, je gaat nog steeds aan Graspop denken. Ja, tuurlijk. Ja. Dat zijn Vlamingen. De accents kan ik niet overslaan. Ja, maar ik zit de hele tijd met Vlamingen. Dus voor mij is het een beetje... Dat is een beetje blurred. Ik ben zo jaloers. Maar dat is wel zo'n ding. Ook daar is een stukje verbondenheid in. En die common interest, zal ik maar zeggen. En of we samen iedereen krijgt de WK ook op ACC. Was elke keer met de WK. Zet dat ding maar aan. Succes. Maar goed, en ik sta er dan bij. Ik juich altijd voor het andere team, want het interesseert me allemaal niet zoveel. En ik weet dat er 2 man roepen, niet doen. En 20 man zeggen, hier moet die goal in. Dus ik snap er toch niks van. Nee. Maar die passie wat erbij is wel heel tof. Ja, zeker. En dat is muziek ook. Als je op de juiste manier aanbiedt wel. Ja, precies. Ja. En we gaven het al aan, het komt vanuit Stichting Culon. Wordt een beetje overkoepelend de term daarvoor, zeg maar. Ja, en die organisatie erachter zit. Het draait wel echt om de projecten. Ja, en het is allemaal projectbasis die allemaal een eigen titel dragen, losstaand van het grotere Culon gedeelte. Ja. Zitten daar limieten aan voor jou? Niet zozeer met uren, want uurtechnisch heb je op een gegeven moment een limiet gevonden dat je denkt van nou, ik wil nu ook al tijd voor mezelf. En ik wil wel met Kervin weg. Of niet. Maar meer het feit van tot gemeentes zeggen van ja, het is leuk wat je bedenkt. Alleen nu hebben wij hier een ander project wat al loopt en daarom doen we dat niet. Ja, dat herken ik helaas maar al te vaak. En er wordt niet zo vaak altijd gekeken naar hoe goed een project is, maar vooral was hij binnen de termen of was hij eerder of ken ik hem beter. Ja. En dat is soms wel heel erg jammer. Daarom ben ik fysiek ook blij dat er ook dingen, bijvoorbeeld crowdfunding bij zijn, dat sommige enthousiastelingen in voet gewoon zeggen, het gaan we doen. Bijvoorbeeld, ik heb ook al meer dan eens mijn eigen backline afgegeven dat ik een project gewoon heel tof vond. En normaal gesproken vraagt er ook gewoon geld voor, maar soms zeg ik als iets van, ja sorry, ik vind het te tof om te laten gaan. Regen me een biertje, ik vind het ook prima. Ja. Dus als ik kijk naar Stichting Culon bijvoorbeeld, we hebben een Sound for Sunday, dat is puur gericht op het bij elkaar brengen van muzikanten. Alle leeftijden, vooral meer bandjes te maken, tot meer popmuzikanten komen, tot het gewoon aangejaagd wordt, tot er meer speelmogelijkheden zijn. We hebben bijvoorbeeld ook de Minstreel, dat is, ik had een keer voor de vakantie, daar komt nu de Flex in, dat wordt een podiumwagen met een heel sociaal karakter, alles erop en eraan, en vooral om verhalen te delen met elkaar. Ja. Nou, daar komt dus ook dat stukje wijkwerk in terug. En dat zijn gewoon middelen die wat we inzetten, juist om anderen ook hun krachten te geven. Want daar draait het om, weet je. Want ik kan wel zeggen, ik heb een goed idee. Soms zijn mensen hebben gewoon veel betere ideeën. Ofwel die hebben zoiets van, ik hoor jouw idee. En ik gooi daar dit op en dat wordt nog beter. Dat is super vet dit. Ja. En dat is wel iets van, dat moet je ook blijven stimuleren. En dat zijn we Stichting Culon wel steeds meer aan het doen. Zelf onze eigen naam steeds minder belangrijk, maar vooral de projecten die wat we draaien. En de ingang die we daarvoor maken, daar zit wel heel veel tijd en moeite in. En we doen allemaal als vrijwilligers, we verdienen er niks aan. Maar dat is wel... Het is noodzakelijk. Ja, eigenlijk wel. Dus een beetje, ik had wel mooi zeggen van belastingtechnisch, maatschappelijk valt te ondernemen. Maar het is ook gewoon deel... gewoon goede dingen doen, een beetje fatsoen hebben. Ja, maar dat blijkt voor heel veel mensen nog moeilijk te zijn. Terwijl je met kleine dingetjes, en zo heb ik ook mijn tekst op de website gezet, gewoon met kleine dingen kun je heel veel mogelijk maken. Ja, precies. En dat is het ook. En zo ken ik jou natuurlijk ook al in al die jaren. Gewoon met kleinere stapjes grote effecten op het eind van de rit te brengen. Ja, precies. Kijk, bijvoorbeeld de Sound for Sunday die gegroeid is. Ja. Dat hebben we opgezet voor een jaar lang in Roermond om gewoon bandleden bij elkaar te brengen. En ik zelf had iets van, en vooral een stukje egoïst zit er ook gewoon in. Ik wilde ook gewoon nieuwe mensen leren kennen om een band mee te starten. En na het eerste jaar was van, Rick, ga volgend jaar wel wat doen, hè? Ik zei, nou, het was gewoon mijn impuls, maar nee, ik ga volgend jaar gewoon ook een keer doen. En dan waren het tweede jaar, kregen mensen uit Heerlen. Rick, waarom zit je in Heerlen? Ik zeg, ja, ik kom dan nooit. Ja, bij deze, dit moet ook een Heerlen, want dit kan ook gewoon Heerlen. Oké, waar gaan we naartoe? En gegeven moment van, ja, het begint als wat kleins en het begint het toch wel, dit werkt wel. En shit, mensen willen het echt wel, mensen willen het vaker. Ja. Dus we hebben nu ook workshops erbij. We zijn van 4 naar 11 muzikanten gegaan voor ter begeleiding, omdat we gewoon anders de weekenden niet meer gevuld kregen. Omdat we gewoon te veel evenementen hadden op een gegeven moment. We hebben nu een heel goed nieuw team, hoor. Dat echt wel super tof. En ook echt, muzikaal gezien is het veel diverser dan van tevoren. Maar dat is wel dingen, die komen gewoon uit een ideetje dat je hebt. Op je zolderkamer, zou ik maar zeggen. En inderdaad, het gewoon blijven uitvoeren. Ja. En laten zien aan anderen tot het kan. En tot het werkt, dat komt vanzelf wel. Ja, maar ook dat de mensen gewoon zeggen, Rick, wat er steeds maar voor je carnaval geen jam sessie. Ik zeg, nee. Wat nou? Nee, gewoon doen. Ja. Oké, doe ik wel. Doe maar rustig. Ik kom wel langs, regen maar een plek. Ja, want zo werkt dat wel bij jou. Hè? Ja, het interne ambassadeurschap is gewoon echt heel belangrijk erin. En dat merk je ook bij deze groepen. Er zijn nog altijd bijvoorbeeld vluchtelingen wat ik geholpen heb, ook in mijn AC-tijd. Die wat me af en toe gewoon steeds een bericht sturen of een e-mail sturen naar mijn core-mail. Dat is van, vriend, thanks.
ik heb een paar mensen ook geholpen aan werk en die hebben zoiets van, het is me gelukt om in 2 jaar tijd Nederlands te praten en een baan te vinden. Als jij nog mensen hebt die zeggen dat het niet kan, vraag om bezoek, ik fix dat. Ja. Als jij de eigen taal kan vertellen hoe ze dat moeten doen, vind ik het heel mooi, want ik spreek geen woord Arabisch. Nee. Super mooi. Ja. Maar dat ze wel... Misschien is dat een volgende project voor je. Ja, een beetje de TEDx voor vluchtelingen naar vluchtelingen. Ja, waarom niet? Waarom niet? Ja. Ik heb ook de caravan zo'n muziekinstallatie in, klap de dingen open, klaar. Ja, inderdaad. Nee, maar dit is waar de talk over ging. De meeste mensen zijn daar gewoon niet mee bezig. Dat is gewoon fact. Het is voor veel ook een ver van mijn bedshow. Ja, exact. Terwijl, zoals jij nu laat zien, en ook de andere mensen die daar zitten, je kunt gewoon met een klein dingetje beginnen, of met een goed idee waar misschien Kulan aan mee kan helpen, of andere projectleiders wil ik dan zeggen, maar andere initiatieven misschien wel kan samenvoegen. Heel veel betekenen voor, zoals het hier wordt omschreven, als de jong nieuwkomers. Ja, precies. En ook de oudere nieuwkomers. Ja, Want, die worden hierin vergeten. Maar ja, dat heb je dan ook meteen aankaart. Ja, Dus jongens, het is voor iedereen. Volwassenen niet. Ja. Leuk de cultuureducatie, dat daar veel meer geld voor is. Maar ook die komen vaak als nieuwkomers hierheen. Ja, precies. Die zitten niet al automatisch hier al jaren in Nederland. Nee, want in principe ook, een jong wordt in principe staan minderjarigen. Ja. En wat nou voor die 21-jarige die binnenkomt? Ja. Die is niet zoveel verder als die 18-jarige. Alleen ouder. Zegt, ja. Bij deze, jij bent al 3 jaar toevallig ouder. Je bent nu wel net zo lang als die 18-jarige, maar hij krijgt hulp en jij zoekt me uit. Ja. What the hell? Dat kan niet. Dus voor iedereen die in gemeentes, provinciaal, landelijk werken, weet je. Ja, denk ook eens aan die hele doelgroep. Ja. En in godsnaam, laat ook projecten duurzaam verlopen. Verwacht niet in 3 maanden wonderwerk. Nee. Ik kan niet in 3 maanden iemand zeggen, de vlieg Nederlands kan alles erop en eraan. Ik heb een keer in het AC voor een krat bier gewet tot iemand het binnen 6 maanden kon, want die zei, Rick, ik ga jou verstaan binnen 6 maanden. Heel veel Nederlanders hebben daar moeite mee. Laat staan tot daar iemand in Syrië zegt, het gaat me lukken. Toegeven, die krat bier ben ik kwijtgeraakt, want hij heeft me best goed kunnen volgen na 6 maanden. Dus het kan wel, maar goed, die man had wel iets van, elke dag, school hier, school daar, taalcafé, de bibliotheek, alles heeft hij uit de kast gehaald. Maar dat is dan weer die eenling. Het is inderdaad een eenling, maar de rest moet ook helpen, want niet iedereen heeft die kracht om dat te doen. Nee, en daar samen gewoon als maatschappij op dit moment op een punt waar we kunnen het veranderen. We kunnen inderdaad de fouten uit het verleden niet meer hoeven te maken. We hebben die kennis. Niet iedereen heeft de kunde, maar je kunt wel het enthousiasme hebben en dat horen we gewoon hier nu aan tafel eigenlijk. Ja, enthousiasme komt vanzelf wel een goed idee. Ja. Of een slecht idee en dan ga je mensen sparren en dan krijg je een goed idee. Ja. En vooral ga het gewoon lekker doen. En als je hulp nodig hebt, kom naar mij toe, kom naar Joey Woodchuck toe, maakt me niet uit. Dan helpen we je er wel bij om daar een goede vorm aan te geven. Ja. Waar kunnen ze jou vinden? Onder andere stichtingkulon.nl. Dat is voor alle stichtingzaken. En als je nou het echt project hebt en je hebt daar gewoon echt hulp nodig in de uitvoering, is het de vechoventures.nl. Kijk eens aan. Vechel met CH. Niet zoals het dorpje. Dat heb ik goed geschreven. Woehoe! Schrik, hartstikke bedankt voor je tijd. Super Ja, tof. jij bedankt voor je tijd. Succes met de podcast nog vandaag. En veel plezier vanavond. Het is divers. Ja, sowieso. Dank je. Maar ja, we zijn alweer een tijdje bezig. Dus iedereen die tot nu toe in die podcast luistert, ja, die heeft allemaal losse stukken geknipt horen worden en allemaal aan elkaar geplakt. Maar we hebben alle zakelijke mensen achter ons gelaten. En we gaan door met muzikanten, waar het toch deze hele avond over gaat draaien eigenlijk. Willen jullie jezelf even voorstellen, voordat ik ga struikelen over namen? Behalve Douwe, want dat lukt wel. Nou ja, ik ben Celine van Veldhoven en ik maak muziek onder de naam Celine Chanice. Ik ben 22 jaar en muziek maken vind ik heel leuk. Yes, en mijn naam is Douwe. Ik maak muziek onder de naam Douwe. Lekker verrassend. 21 jaar en ik sta vanavond op de small stage in de Volt. Dit is geen live podcast, kan ik je voorstellen. Dus iedereen die dat nu heeft gehoord, is gewoon jammer dan. Dan stond ik een tijdje geleden, Exact. stond ik op de live, op de kleine stage in Volt. Goed zo, goed zo. Maar dan moet ik meteen even nadenken. Als we jouw naam intypen op Google, Celine Chanice, dan vind je alleen maar jou. Bij Douwe, dat gaat niet lukken. Toch? Nee, dat is inderdaad heel jammer voor Douwe Bob. Maar inderdaad, als mensen hem dadelijk gaan zoeken, dan komen ze bij mij terecht, ja. Dan heb je het heel goed ingekocht bij Google. Maar ja, laten we gewoon even bekijken wie jullie zijn en hoe jullie hier terechtkomen als jullie dat oké vinden. Ja, is goed. Ik denk dat dat voor... ja, je bent iedere keer aan het reiken naar de microfoon, maar als je gewoon de microfoon iets meer naar je toe trekt, ja, je kunt dat ding alle kanten op bewegen. Dus als dat gewoon... Nee, vooral naar jou zelf toe, niet van jou weg. Ja, dat maakt het voor jezelf wat makkelijker. En als Douwe daar wil praten, dan trekt hij maar Dan moet je hem aan de maar van kabel me werken. stelen.
Ja, dat komt wel goed. Ja, want jullie zijn de eerste muzikanten die vandaag aan tafel schuiven. Gezellig. Schuiven. Dus misschien toch wel even een korte introductie moeten doen van wat divers is. En vooral vanuit de muzikantkant. Want normaal gesproken spreken we iedere keer over de andere delen wat we dus net hebben gehad. Is goed. Want vanavond is dus een showcase geweest. Daar hebben jullie dagen al op gespeeld. Ha, nu nog niet. Dus we hebben een beetje duiding gegeven. Ja, ik kon er bijna Wie weet gebeuren er wel hele erge dingen en is dat nu nog niet gebeurd. En dan... Oh. Ja, dat gaan we niet gewoon. Jullie gaan gewoon spelen. Celine, jij gaat spelen in het café van Volt. Ja, dat klopt. En dan je gaat spelen in de kleine zaal van Volt. Die wordt op dit moment voorbereid, zag ik. Ja. Ja, alle stoeltjes worden daar weggehaald. Dus er is flink wat ruimte op dansvloer. Wat voor soort muziek maken jullie? Ja, ik maak singer-songwriter pop. In eerste instantie speelde ik solo. En heb ik het eigenlijk uitgewerkt met een band nu. Hoe lang ben je al bezig? Want je zegt je bent 22, zei je net? Ik ben nu 22. Ja. Ik heb eerst andere projecten gedaan. En een jaar geleden ben ik begonnen om echt zelf te schrijven. En ik heb al eerder zelf dingen geschreven, maar nooit echt gedurfd om alleen op het podium te staan. Ik heb altijd een band achter me gehad. Oké. En ik weet niet waarom, maar een jaar geleden heb ik gewoon voor mezelf een optreden gepland. Positief. En de dag zelf had ik zoiets van, oh nee, ik had het niet moeten doen. Maar ja, ik heb het toch gedaan en het smaakte wel naar meer. Dit is wel meer mijn ding. En het is ook heel erg eigen. En naar de hand dan ook eigen nummers schrijven. En ze waren toch wat meer persoonlijker dan de andere projecten die ik tot nu toe gedaan heb. Omdat het volledig om jou heen is nu gezet eigenlijk. Ja, in principe wel. En ja, nu ben ik er met band. En de mensen in deze band zijn allemaal vrienden van mij. En dat maakt het nog leuker. Dat is gezellig als je daar op tour gaat. Ja, precies. Toch? Ja? Dan hou je het ook lang vol. Ja. Ik hoop het. Nee, dat komt wel goed. Ja, als je alleen maar sessiemuzikanten hebt die verder eigenlijk geen contact met je zoeken, dan kom je ook niet verder, denk ik. Nee, ja, het kan wel goed uitlopen, maar dat weet je nooit. Nou, je hebt van die hele grote tours, dan reizen allemaal in verschillende bussen. Dat wil je ook niet meemaken. Dat is ook niet gezellig. Maar je zegt al, singer-songwriter pop. Ja. Je zegt heel specifiek pop bij. Op zo'n website staat er als singer-songwriter, maar dat kan alle kanten op gaan. Het kan alle kanten Want iedereen die muziek schrijft en opvoert, is een singer-songwriter. Ja. Dus Bono had een singer-songwriter kunnen zijn. Ja, had gekund. Maar dat is het niet. Je wordt met een aantal dingen vergeleken. In ieder geval inspiratie gedaan op. Ik moet ook gewoon even de site voorlezen. Ja. John Mayer, Katie Melua, Colby Kelliot. Zoiets, ja. Dat geeft in ieder geval mensen een beetje een idee hoe het zou klinken. Ik ga de hele avond fotograferen in Volt. Dus ik ga het vanzelf horen. Je gaat het horen, ja. Ja, ik ga het sowieso horen. Ik ben wel heel benieuwd naar, want je bent ook geselecteerd voor Nu of Nooit. Ja, dat klopt. Ja, toch? Ja, dat klopt. Jij Superleuk. niet. Dat heb ik goed onthouden. Nee. Ik weet niet, als je mee hebt ingestuurd, dat weet ik echt niet. Oké, nee, dan kun je ook niet geselecteerd worden. Nee, precies. Is dan divers bijna een verplicht nummer om op Nu of Nooit mee te kunnen doen? Of word je eerst geboekt voor Nu of Nooit, of gekozen voor Nu of Nooit, en dan geboekt op divers? Of? Ja, ik snap je vraag. Nou ja, het zijn sowieso alle twee hele andere inschrijvingstijden. En ik vind het alle twee hele aparte dingen van elkaar. Ja, het wordt wel georganiseerd door dezelfde dat wel, instantie. maar dan nog vind ik het heel erg verschillend. Heel toevallig, in Limburg. Ja, maar de reden waarom ik dat vind is, hier treden dan 80 bands op een dag, toch? Ja. 80 bands. En er wordt ook heel veel verteld en uitgelegd over hoe je bepaalde dingen kunt aanpakken in de muziek. Dus er worden heel veel dingen verteld en uitgelegd en om je verder weg te helpen. En Nu of Nooit heb ik meer zo'n competitiegevoel, weet je wel. Dus dat vind ik hele verschillende dingetjes. Maar bij Nu of Nooit zijn ze ook bezig. De conferentie die vandaag hier was voornamelijk over de organisatoren en de programmeurs en de mensen binnen de muziekindustrie die niet op een podium staan. Bij Nu of Nooit zijn ze heel erg bezig met de talentontwikkeling. Ja. Eigenlijk de volgende stap te zetten. Dat is wel echt heel fijn. Want als het goed is, krijg jij van die muzikantendagen, toch? Ja, die zijn al geweest. Maar ik had een probleem, want ik doe ook een Creators Platform. Dat is ook vanuit Pop in Limburg. En dat was op precies dezelfde datum. Dus ik moest keuzes gaan maken. Pop in Limburg, als je luistert. Ik weet dat jullie luisteren. Hoe kun je dat nou tegelijk plannen? Het is gewoon dezelfde agenda waar jullie dat invullen, toch?
Ja, geen idee. Dus ik vond dat heel lastig. Dus ik stuurde hen een bericht van... Hallo, wat moet ik doen? Wat kan ik het beste doen? En toen zeiden hun tegen mij van... Nou ja, ik denk dat je het beste naar Creators Platform kunt gaan. Oké, als jullie dat zeggen, ga ik dat zeker doen. Ja, ik hoor meteen aan jouw enthousiasme gewoon van... Je pakt gewoon je kansen aan. Ja, Gewoon, ik denk het. Divers is dan een showcase. En Nu of Nooit is gewoon de strijd, zeg maar. Ja. Nou ja, de strijd ook Ja, wel, maar ja, het is wel ook gewoon de strijd. superleuk. Het is echt leuk om te doen. Nou ja, je kunt sowieso, als je dus in die finale staat, heb je al 2 keer gespeeld dan, zeg maar. Ja, Dus de klopt. voorronde en dan de finale. Ja. Het geeft gewoon podiumkansen. Mhm. Je bent nog niet zo heel lang bezig, zeg je al, in deze Nee, setup. dat klopt. Mhm. Dus het is ook wel belangrijk om naar buiten te tonen, toch? Ja, is dat er al zeker. iets van muziek te koop, te Nou ja. downloaden? Vandaag is mijn Oh. EP uitgekomen op allerlei online platformen. Onder Je moet andere nooit allerlei zeggen, gewoon alle. Ook al is het niet waar, alle. alle. En dan op een gegeven moment gaat iemand kijken naar een heel onbekend iets, dan kunnen ze me niet vinden. Maar ja, Had je- Spotify, Ja, iTunes ja. en die dingetjes. Dan heb je 99,9% gehad en die andere 0,1. Ja, jammer dan. Nee, daarom. En als iemand nog Deezers heeft, kom op mensen. Gewoon even overstappen. Ik weet dat het gratis bij je abonnement staat van, wat was het, T-Mobile of zo? Is dat waar? Ik ga nu naar die mooi. Nee. Nee, maar... Oké, dus die muziek is uit Ja, vandaag. ja, Dus vanavond ga je die nummers spelen. Dat klopt. Allemaal. Allemaal. Nog Het zijn meer? er 4. Ja, het zijn er toch 4? Ja, Je hebt, even kijken, een half uur speeltijd. dat klopt. Het zijn de 4 die nu online staan en Ja. ik zal 6 nummers spelen vanavond. Oké, cool. Of ja, vanavond, hè? Dat is Ja. nou weer een tijd geleden, maar... Ja, het ligt eraan wanneer je dit luistert, maar... nee, ja, maar dan kun je in ieder geval wel opzoeken. Hè. Waar ben je te vinden? Nou ja, ik ben te vinden op Facebook, of Ja. course. En dan, ja, Spotify en zo. Ja, ik zet sowieso wel linkjes in de show notes, mensen. Ja, Want nice. we hebben al een aantal dingen genoemd in de eerder gedeelte van deze podcast. Dus dat is een beetje wel handig dat het een beetje gecentreerd onder elkaar Ja. staat. Dus ik zal het daar wel in zetten. is goed. Maar dus inderdaad, dus nu ook op de platformen. Ja. De muziekplatformen, zou ik het zo zeggen. Heb je nog iets in de toekomst staan van concerten? Buiten dan de Nu of Nooit finale? Nou ja, eigenlijk niet, want ik had dit eigenlijk niet verwacht dat het allemaal zo in één keer zou Zo snel gebeuren. gaan? Ja, zo snel zou gaan. Want ik had in de planning om eigenlijk een jaartje te gaan werken aan een album. En dat is nu volledig focus op Pinkpop dan, of wat? Nou ja, op Pinkpop. Nou ja, nu gewoon deze optredens. Veel repeteren. En ondertussen ben ik wel al bezig met plannen voor... En met wie werk je dan samen voor dat album op te nemen? Nou ja, de EP waarmee ik samen heb gewerkt is met Maurice. Die heeft zijn eigen studio. Thuis. En dan met de bandleden waar ik nu mee samenwerk. En ja, het album wil ik denk ik helemaal alleen gaan doen. Oh, helemaal spannend. Wel met hulp, want ik kan niet alleen, maar ja, zelf met mijn laptop en zo. En, Ja, maar ja, is tegenwoordig wel kan echt, dat toch ook prima. ja, dus ik wil dat Cool, gewoon, ik wil gewoon de tijd ervoor nemen en kijken of mij dat lukt, of ik dat kan fixen. Nou ja, vooral doen, toch? Ja, Gewoon, zeker. ja, en als je zegt, wil ik het wil een wel jaar leren, voor, dus, jaar voor uittrekken, dan heb je daar ook wel de tijd voor ja, om dat precies. allemaal te ontwikkelen. En het is niet dat het een op de andere dag perfect moet zijn. Daar heb je gewoon goede tijd voor nodig. Ja, klopt. Dus dat is, ik ben heel benieuwd. Wat ik al Ik van je ook. had gehoord, dat legt totaal bij mij in mijn straatje. Dus Ja. ik ben Oké. wel... Ik heb wel een heel tof metal shirt aan. Nee, een album is ook uit. Kun je ook gewoon kopen. Nee, maar dit ligt veel meer in mijn straatje dan mensen denken, zou ik zo zeggen. Dankjewel. Zullen we even verder gaan met douwen? Douwe! Hoi. Nee. Ja, je Hey. moest net stil zijn, maar dat hoefde niet Ja. hoor. Je mag wel meepraten. Het kost hem ook heel veel moeite om stil te zijn. Ja, Dat, ja, Ook niet handig. nee. Die foto die is genomen. Ik ben even aan het kijken. Die is iets langer geleden, of niet? Een paar maandjes. Nee. Ja, Nee. ja. Ik hou ervan om mijn kapsel afwisselend te houden. Ah, oké. Ja. Ik ook. Je moet wel in de microfoon, anders horen mensen dat gewoon niet. Sorry. Ik was net heel even in die kleine zaal en ze zijn die aan het voorbereiden, wat ik net al zei. Ja. En toen zeiden ze, ja, er komt heel veel harde muziek uit dadelijk, uit die kleine zaal. Dan word je gewoon weggetrild. En ik denk, oh fuck, ik moet daar foto's gaan maken dadelijk. Dan tril ik ook weg. Dat valt echt mee. In ieder geval bij mijn show. Wat ik Ja, kan wat vertellen. maak je voor muziek?
Ja, ik ben natuurlijk ook singer-songwriter. En ik doe een soort combinatie tussen hip-hop en pop. Dus het is niet echt zingen, want dat kan ik niet. En het is ook niet echt rappen, want daar ben ik ook niet zo goed in. Dus het is een soort mengelmix van die twee. Als je niet zingt en niet rapt, wat zit daartussen? Ja, jij, blijkbaar. Ja, ik. Ik. Ja, als ik me had kunnen voorbereiden, dan wist ik wat het was. Maar Ja. Nee, als je het zou moeten vergelijken, zou ik het eerder vergelijken met de stijl van Diggy Dex. oké. Een beetje echt die poppy Leuk dat je die naam zegt. Want eerder in deze podcast hebben mensen kunnen luisteren naar Gilles Weijers. Kijk, ja. De manager van Heads Up. Ja, exact. Yes. Misschien tot mensen het dan al iets beter kunnen plaatsen. Nee, maar je staat in ieder geval dat je hebt meegedaan aan Popsport. Ja, klopt. Vorig jaar. Niet vorige editie, maar de editie daarvoor. Oké. Ja, daar heb ik dus gespeeld. Maar dat is ook een talentontwikkelingsprogramma. Dat is een talentontwikkeling. Ja. Daar heb ik ook waanzinnig veel geleerd. En daarna heb ik me eigenlijk ongeveer 1,5 jaar helemaal teruggetrokken uit de muziekwereld. Voor de buitenwereld dan. Ja. En ben ik zelf heel erg op zoek gegaan naar wie ben ik nou in de muziek en wat is dat wat ik wil uitdragen. Vervolgens heb ik daar een nieuw werk van gemaakt. En dat werk zal binnenkort ook gereleased gaan worden. Binnenkort. Weet je al een datum? Ga ik nog niks over zeggen. Shit. Sorry. Shit. Jammer. Maar zodra ik het weet, ben je de eerste die het hoort. Oh, echt? Deal. Hey, dat top. Ik heb ook lijstjes en zo, kan ik je allemaal inzetten. Top. Ja, is goed. Tof. De mensen die dadelijk de zaal binnenlopen, die kennen jou dan, jouw hele werk ook niet dan. Dus Die dat betekent kennen het dat meeste ze- werk van mij niet, inderdaad. Dus die komen dadelijk gewoon binnen Ja. en die worden overrompeld door Ja. nieuwe klanken. Ja, ik ga het, in het begin ga ik het nog rustig houden met nog 2 eigen nummers om de oude ik, die periode, af te sluiten. En vervolgens zou ik op het podium mijn nieuwe ik neerzetten met nieuwe muziek. Ik denk dat het een hele vreemde gewaarwording zo meteen gaat worden. Dat denk dat ik je op ook. diverse, het oude afsluit en het nieuwe... Ja, Nou, nu is het natuurlijk dit Showcase Festival daar heel goed in om nieuwe acts te programmeren natuurlijk, om nieuwe geluiden te laten horen. Hè, ik bedoel, voor jou is dat eigenlijk ook gewoon de eerste grote vuurdoop, zou ik het zo zeggen. Ja, Moet geen klopt. vuurdoop, dat is een festival bij ons op school. Daar moet ik niet altijd veel aan refereren. Maar, nee, maar dat is natuurlijk wel heel tof dat ze dan jou hier die plek daarvoor geven. ja. Maar hoe ben jij dan hier dan beland? Want van nu of nooit naar divers en andersom. Ja, En het andere project kan ik me nog iets van voorstellen. als ik heel eerlijk ben... Want als jij zegt 1,5 jaar stil geweest, hoe Ja. weet het dan dat jij... Ja, dit precies. iets gaat doen? Ik heb geen flauw idee. Ik was zo verbaasd toen ik deze aanvraag kreeg of ik hier wilde spelen. Hoe lang is dat geleden? Om mensen een beetje een tijdindicatie te geven. Het is ongeveer een maandje of 4, 5 terug. Oh, wauw. Dus Ja. dan was het nog helemaal pril dan Ja. bijna. Dus Ja. 1,5 maand, ja. Ja, toen was ik net bezig met het schrijven van nieuwe muziek. Dan moet iemand hebben gezeten die... Dat denk ik ook, maar wie het is, geen flauw idee. Misschien moet je erachter komen deze avond. Ik hoop het heel erg. Hij of zij moet toch in het publiek staan. Ja, daar ga ik wel vanuit. Ja, toch? Dat, Ja. Naast mijn moeder. Ja. Misschien was het wel je moeder. Hey, Oeh. mam. Maar Ik wil je even bedanken. Confessions. Maar nee, maar ik vind het wel heel tof dat diversie ook gewoon dus zo op zoek gaat naar talenten die dus nog niet zichtbaar zijn. Er staan een aantal bandjes waarvan je denkt, logisch dat ze er staan. Ze hebben al een aantal dingen gedaan, ze hebben een aantal dingen uitgebracht afgelopen jaar en daarom sta je op divers. Maar jullie twee is alle twee vers van de pers. Ja. Weg Ja. van de pers. Nee, maar dat is wel... Maar ik vind dat wel echt serieus tof. Ik bedoel, voor Limburgse acts, het is alleen maar goed dat divers bestaat en tot er dus jong talent kan optreden. We hadden net iemand over de kunstbende gehad. Ook zo'n project natuurlijk waar jong talent een plek krijgt. Ja. En als je inderdaad gewoon gaat kijken door de divers line-up, dan gaat het echt van jong tot oud. En waarvan je aan sommigen denkt, je hebt geen extra outlet meer nodig, maar dan sluiten ze inderdaad ook weer een periode af. Precies. En Lekker andere- divers, zeg maar. Ja, daar is een hele goede naam voor gekozen. Ja. Willen jullie nog iets meer melden? We hebben nog tijd. Ik heb tenminste nog tijd. Nou ja, ik heb er heel veel zin in vanavond. Maar ja, in de toekomst Had je er heel veel zin in? had ik er heel veel zin En, in. en Ja, heb je nu heel veel zin in, En- nu of nooit? ja, Ja, zie dat je wel. klopt. Ja. en Maar- nu ook. Ja, nu ook, maar dan moet je eerst iets anders doen. Voor mij gaat het altijd in stapjes. Zo, eerst het Ja, ene afronden en dan Dat is pas waar. vreugde Dat naar is het voor mij volgende. ook echt zo. Ja.
Ja, ik kan niet alles tegelijk. Dan ontploft het gewoon. Nee, maar dat is ook gewoon niet handig voor jezelf. Want nu kun je gewoon heel erg focussen op taak de show. Ja. En dan hoef je niet ook na te denken over wat er morgen nog allemaal te doen staat. Nee, precies. Nee, oké. Hey, dan wil ik jullie beiden hartelijk bedanken. Ja, jij bedankt. Ja? Ja, graag gedaan. Echt heel rustig die mic erbij pakken. Ja. Nee, maar super tof. En we gaan zo meteen weer verder. Maar iedereen die luistert, hoort het allemaal wel. Dat die podcast nog wel even duurt. Want er komen nog een paar mensen. Hey, dankjewel voor langskomen. Yes, dankjewel. Doei doei. Doei. Want dan zitten we alweer bij de volgende in de podcast. Iedereen die het tot nu toe nog heeft gehoord. Top dat jullie nog steeds luisteren. Het is niet live of zo hoor. Het is gewoon... Ja, dat weet ik. Wordt allemaal eigenlijk los aan elkaar geknipt. Maar het is wel een beetje een... Ik moet altijd een beetje intro hebben. Want anders is het voor mij zelf echt zo'n koude op je dak show. Dat is ook niet handig. Terwijl we kennen elkaar een heel klein beetje. Ja. Want jij hebt ook op de... Jij zat op de... Ja, ik ben Zat, ja. Op dezelfde school als waar ik nog steeds zit. Emily. En dan moet je even me helpen met de achternaam, want dat gaat me niet lukken. Vernijen. Van Nijen. Speelt onder de naam Asra op Divers. Ja. En ik denk dat het gewoon goed is. En dan ga ik alweer, want ik begin iedere keer met die intro. Ik moet echt een andere intro zoeken. Dat het goed is even om bij het begin te beginnen. Want ja, je hoorde al heel kort haar stem. Maar dan werd het heel duidelijk dat ze Belgisch is. Dat is, ja, het is nou zo. Hoe ben je met de act begonnen? Want ik wil band zeggen, maar het is een act. Ja, het is het jij. een act. Ja, het is eigenlijk een solo-project. Probeer vooral in de microfoon te praten. Ah, sorry. Als je daar ook maar iets van afwijkt, Oké, dan... ik zal echt zo mijn lippen tegen dat moesje duwen. Is ja, goed? dat is goed, want anders hoort niemand je. Oké, ça va. Dus ja, het is een solo-project en ik ben ermee begonnen als afstudeerproject van mijn school eigenlijk, van PXL Music. En ja, het was eigenlijk de bedoeling dat ik... ja, mijn onderzoek ging eigenlijk over het feit dat... Hoe moet ik dat nu zeggen? Over hoe dat je muziek kunt maken met een loopstation en hoe dat je dat interessant kunt maken live. Dus niet alleen kun je daar muziek mee maken, maar ook op welke manieren kan ik dat uitbreiden dat wel interessant blijft en dat dat niet heel de tijd hetzelfde is. Want het is heel de tijd je stem loopen en dan moet je wel iets interessants vinden om ermee te doen, anders. Is dat net zoals dat wij, ik ben nu derdejaars, de bachelorproef? Ja, de bachelorproef, okay. ja. Dus binnen de PXL willen ze heel graag dat je een onderzoeksvraag formuleert. Ja, inderdaad. En dat je dat gaat beantwoorden. Maar als muzikant moet je dat dus ook? Ja, inderdaad. Oh, shit. En dan moet je dat eigenlijk bewijzen door een optreden te doen. Oké. Ja. Wat deden de andere klasgenoten dan als onderzoeksvraag, weet je dat? Ja, tuurlijk. Ik weet dat Lotte, mijn kotgenote, die onderzocht eigenlijk sensualiteit in muziek. Ja. Dus hoe dat ze dat kon ervaren en hoe dat ze dat live kon overbrengen eigenlijk op het publiek. En Stien, nog een heel goede vriendin van mij, die had het over blinden en hoe dat ze het voor de blinden, hoe dat ze muziek voor blinden eigenlijk kon laten overkomen. En ja, dat was echt heel interessant, want die had dan zo in donkere ruimtes waar dat je niet zag, had hij dus muziek live gespeeld. En dat was echt heel tof, met zo verschillende effecten. Zo. Echt cool. Gewoon een heel ander element of dimensie eigenlijk aan toegevoegd. Ja, inderdaad, ja. Terwijl voor de mensen die wel kunnen zien het niet uitmaakt. Ja, inderdaad. Of dan opeens wel heel veel uitmaakt, zou ik het zo zeggen. Ja. En jij besloot inderdaad om met een loopstation te gaan werken. Ja. Dat hebben al mensen eerder gedaan natuurlijk. Je bent niet de eerste. Maar hoe vind je dan je eigen sound daarin? Want dat is niet iets waar je na 2 dagen denkt, nou, dit loopje, dat kan ik wel en dat is nu vanaf nu mijn sound. Nee, dat is waar. Ik denk dat het al begint met een stem te hebben die wel iets zegt of zo, die toch wel redelijk herkenbaar is, die al je sound een beetje maakt. Ja, voor de rest, ik heb echt heel lang geëxperimenteerd met Loopstation om echt zo mijn sound te zoeken, om zoiets te creëren waar dat ik echt achter stond. En deed je dat al voor het 3e jaar dan? Nee. Dus je bent echt gewoon... Ja, ik ben er toen in mee september begonnen ermee. Zelfs pas in oktober, want september is zo... Wat ga ik nu eigenlijk doen? Ja.
En ik had zo eerst het Daar zitten wij nu. Ja, inderdaad. Ik had zo eerst het idee van, ja, ik ga iets met jazz-invloeden doen en met sketsen en zo. Mhm. En dat heb ik dan ook geïntegreerd in het Loopstation, in mijn act eigenlijk. Niet dat ik echt skets, maar gewoon om verschillende klanken na te maken van bijvoorbeeld een bas, hoe dat ik dat het beste doe. En daar heeft dat onderzoek eigenlijk ook echt mij in geholpen. En dan vorm je je sound. En dan zegt school, ja, je moet daar ook een optreden mee doen. Ja. Sowieso op Vuurdoop. Dat hebben we net in de vorige podcast heel even kort aangehaald, dat ik niet al te fan ben van Vuurdoop qua naam. Maar Vuurdoop. Want daar stond jij op hetzelfde podium wat ik moest managen. Ja, inderdaad. Ja. Dus daar was de eerste keer dat ik dat hoorde. En ik was wel echt wel verbaasd over hoeveel je uit het bakje kan halen. Mhm. Voor niet iedereen die mee is, een loopstation zorgt er eigenlijk voor dat je tot je tonen kan laten herhalen, terwijl je iets anders begint door te spelen. En dat kun je als een soort lagen op elkaar zetten. Ja, inderdaad. Waardoor je op een gegeven moment een heel symfonisch vol geluid kan krijgen, ondanks dat je nog steeds alleen op dat podium staat. Ja. Jij vindt op een of andere manier een weg om dat zo gelaagd te krijgen tot dat niet overdone wordt, want dat kan natuurlijk ook, maar ook niet te simplistisch is. Er zit net genoeg in of zo. Ja. Hoe kom je op zo'n plek terecht? Is dat inderdaad echt dat experimenteren een half jaar lang en denken van... nu ben ik er. Ja. Dat is echt... die nummers, dat is niet dat ik dat op 1, 2, 3 heb geschreven. Want vroeger, dan schreef ik nummers op de piano en dan was altijd een uur of 2 en dan was dat nummer ongeveer af. Maar nu, met die nummers, dat is echt maanden dat je daar zo mee bezig bent en dat zo... Ja, je hebt dan wel een idee, maar dat krijgt zo nog vorm naarmate dat je meer in dat loopstation thuis bent. En dan, ja, dat onderzoek was super interessant. En, ja... En schoolprojecten over het algemeen sterven aan het eind van de rit. Die denken dan heb ik mijn diploma gehaald en het is wel weer goed geweest. Ik ga nu iets doen wat ik nu zelf heel leuk vind. Maar PXL stimuleert heel erg om dingen te doen die je ook al leuk vindt. Om daarin in te slagen. Dus Asra, waar staat dat überhaupt voor? Asra betekent eigenlijk puur in het Hindi. Oké. En ik vond dat mooi aansluiten bij mijn act. En ik was ook naar India geweest en daardoor was ik daarmee in aanraking gekomen. En ik vond dat zo mooi. En dus het is ook echt iets wat jou dierbaar is, of geworden is, in die maanden. Ja, ik vind wel echt dat het bij mij past, die naam. Dus je wilde ook zeker ermee doorgaan. Ja. En dat zal ook wel een van de redenen zijn geweest waarom tot ze je hebben geprogrammeerd op Divers. Ja. Omdat er toch bandjes staan die aan het begin staan, maar wel met een potentie om meer te worden dan alleen maar 2 optredens. Ja, hopelijk. Nou ja, je hebt wel meer optredens gehad. Vuurdoop en grenswerk sessie hebben we gezien. Ja, ik heb nog wat optredens aan gedaan door dat project, die Region Exchange Project. Ja. Want ik had je ook een tot ambassadeur daarvan benoemd. Yes. Dat in de mail. Maar ik wil toch wel iemand spreken die daarmee te maken heeft. Maar ik denk dat het voor luisteraars leuk is om te weten. Divers is natuurlijk begonnen als een Limburgs showcase festival. Maar inmiddels staan er ook Duitse en Belgische acts. En met België is de link gelegd met PXL Music. Wat wij van binnen en van buiten kennen. En jij bent gewoon dit jaar een van de bands die dus uit die stal komt. Ja. Hoe wordt dat gekozen? Want PXL levert ieder jaar 20 bands af, zou ik maar zeggen. Ja. Waarom jij? Dat weet ik nu niet. Oké. Want ik hoor niet bij die bands die toen geprogrammeerd zijn voor Divers, want dat is nog iets apart. Ik hoor zo bij die Region Exchange Project en dan sta je sowieso op Divers. Dus, maar hoe kom je dan bij dat Region project? Inderdaad, Gert Stinkens, de directeur van PXL Music, had mij eigenlijk gebeld met de vraag, zie jij dat zitten om zo'n aantal optredens te doen? En dat is dan grenswerk, inderdaad, in zo'n Venlo. parkfeest. Ja. En dan nog 2 die al gepasseerd zijn, Maastricht Bruisfestival en Keulen, dan CO Pop Festival. En nu Divers dus ook. En dan nog een optreden in Hasselt, in Café Café. Okay. En dan nog een optreden op Altersonic. Oh, wauw.
Ja. Dat is wel heel tof. Ja, dus dat is zo. En dat is met 3 bands. Dus ik dan, een Duitse band, die heette Darjeeling. Ja. En dan een Nederlandse band, en die heette Ten Bells. En we gaan met ons 3 eigenlijk naar al die optredens. Zit je dan ook samen in de bus? Nee. Nee, ja, Het is een beetje... het is niet heel ecologisch nog. Nee. Wat wel had gekund. Ik zou zeggen, Pop in Limburg, nog een tip. Gewoon een busje huren volgend jaar. Gewoon met z'n allen 1 busje en dan op groene energie naar de andere kant van Nederland rijden. Want naar Ultrasonic wordt wel een afstandje voor jou. Ja, inderdaad. Dat is lang in de auto zitten. En de Velo is het dan? Nee, wat is de Belgische naam voor auto? Auto. Ja? In de Ja. Velo? Of is dat de fiets? Een fiets is, Oké. is een velo, ja. Oké. Een auto, ja, ik ken eigenlijk geen andere. Een voituur. Ja, dat is ook waar. Ja, nee. Ik ben Wat? gelukkig nog niet ingeburgerd in België. Hoeft ook niet. We zijn klaar, hoop ik. Maar dan kom je in zo'n exchange-programma terecht. Zit er dan nog meer omheen dan alleen maar optredens? Word je ook nog begeleid? Of zijn er nog bepaalde leersessies? Ja, het is wel een opnamesessie dat ik nog krijg. Ja. Opgenomen in PXL Music dan. Met Werner Pensaert. Dus dat vind ik wel heel cool dat ze dat zo geven. Want optredens, dat is wel cool, maar zo'n opnamesessie is ook wel iets anders. Zeker voor mij is dat interessant, omdat ik dan met een loopstation speel. Ja. En eigenlijk mijn focus heb gelegd op live spelen. Is het interessant om eens te zien hoe ga ik dat nu eigenlijk... Op beeld brengen. Ja, op geluidsdrager Ja. dan... Heb je er al mee getest? Ja, ik heb wel zo'n keer opgenomen. En dat was zo nog niet helemaal wat ik wou. Dus ik weet zo nog niet goed hoe dat ik het juist ga doen, omdat het zoiets is dat live tot zijn recht moet komen. En als je zo loops over elkaar opneemt, dat komt niet over op een opnamesessie. Want je ziet het niet. Dat is volgens mij heel saai of zo. Ja, maar je laat dat lage bouwen laat je dan zien. Ja. En dat is misschien heel traag in het begin, maar dat bloeit naar veel meer. En dat is Ja, misschien inderdaad. even doorkijken. Mhm. Wat ik dan altijd meteen in mijn hoofd heb, is er een bandje in Nederland, dat heet de Relax. Een hiphop band, super tof. Mhm. En die kreeg het voor elkaar, om de eerste plaat was een live plaat. Maar wel met een volle club. Ja. Flink veel energie. Maar die hadden gewoon alleen maar gebouwd aan hun live reputatie. Ja. En dan is het heel onlogisch om de eerste plaat een studioplaat te laten worden. Want ja, dat is waar. matchte helemaal destijds nog niet. Mhm. En die kwamen met een live plaat uit met echt alleen maar hits. Omdat gewoon iedereen kende die nummers al. Omdat Ja. het alleen maar live gespeeld was. Dus er zat zoveel meer energie in. Dus ja, het kan wel, denk Ja. ik. Ik denk alleen dat je de juiste persoon er moet vinden om het op een juiste manier vast te leggen. Ja. En alleen maar naar je handen kijken en hoe je dat dan in elkaar draait en speelt. Dat wordt dan misschien niet zo interessant. Maar je kunt heel veel met visueel natuurlijk wel Dat is waar. in elkaar verwerken om dat toch op een manier te brengen. Ja. En ja, in de DJ-wereld is niks anders dan alleen maar live sets online plaatsen natuurlijk. Dat is waar, dat is waar. Dus stil vooral. Kijk vooral naar andere acts die Ja. dat natuurlijk al gewoon doen. Ja, ik ben nog zo echt aan het twijfelen wat ik juist ga doen. Ik ga zien wat dat die opnamesessie, Brengt. wat dat brengt, ja, inderdaad. En dan zien we wel weer. En je bent dus recentelijk afgestudeerd bij PXL. Ja. Dan krijg je een mooie proclamatie, krijg je je diploma en zo. En dan? Wat ben je nu aan het doen? Nu zit ik op het conservatorium in Gent. Oh, oké. Dus ja, ik ga Nee, een onder de master pannen daar doen. voor... Ja, nog even doordoen, dat ik toch mijn master heb. Nee, het is echt wel, het is tof. Het is juist mijn eerste week geweest. Is het bevallen? Ja, het was heel spannend, maar het is wel echt tof. Ja, toffe Is- school, tof gebouw. Is het echt totaal andere sfeer dan een PXL? Vind ik wel. Ja, is het meer Daarom niet slechter of zo. Nee, anders. Hè? Anders gewoon, ja. Maar is het meer... Ik hou niet zo van scholen. Is het dan meer zakelijk, zeg maar? Als meer strikter, als een meer het leerproces wordt gedaan? Ja, ik weet nu nog niet goed wat dat precies gaat worden, want ik heb er nog maar 2 dagen gezeten. Oh, 2 Maar- dagen een hele week. Ja, dat valt wel mee. Ja, ik heb maar 2 dagen les. Alles is zo gepropt op die 2 dagen. Maar het is gewoon direct een andere sfeer, dat voelt je direct. Maar wat dat precies... Dat ga je dit jaar dat ga ontdekken. ik nog wel ontdekken. En met Astra zeg je al, er komt eigenlijk nog een optreden met Ultrasonic en nog eentje daarvoor gaf je aan in Hasselt, in Café Mhm. Café. Ben je zelf ook nog op zoek naar concerten?
Staan er zelf nog dingen waarvan je een toertje gaat plannen of zo? Ja, voorlopig nog niet. Nog voorlopig niet. Nee. Het is gewoon nog Ik, focus op school. inderdaad, en het is ook gewoon met Azra, dat is dan de optreden, mijn eerste echte optreden op Vuurdoop was dan mei zeker. Ja. Dus dat was zo, van mei tot nu, daar zit eigenlijk helemaal niet zoveel tijd tussen. Dus ik ben zo zelf nog zo aan het zoeken, want een jaar echt aan je muziek werken, dat is, ja, dat is niet genoeg of zo. Nee, voor mij. Sommige bandjes die zijn er veel langer mee bezig. Inderdaad, ik moet zo echt nog, maar daarom is het leuk dat ik zo telkens beter word in live set en telkens zo een optreden maak. Ja, inderdaad. Dat ik echt zo meer weet wat ik wil. Ja, dus. Dat is alleen maar goed om te horen. Ben je al online te vinden? Is er al iets online te vinden? Ja, dat heb ik gedaan toen ik dus meedeed aan dat project. Oké. Dus, waar kunnen mensen je dan vinden? Dus voorlopig op Facebook en Instagram. Azra Music op Instagram met een underscore. En via Facebook is het Listen to Azra. Als je dat intikt, komt je wel op Azra. Ja, en anders kunnen mensen het gewoon vinden in de show notes. Daar zal ik het ook nog wel even plaatsen, zodat het makkelijk doorklikbaar is. Ik wil je even bedanken voor je tijd. Want jij moet alweer bijna gaan opbouwen. Inderdaad. Op de Paardenstraat Stage. Ja. Waar je over 2 uurtjes? Ja, 2 uurtjes gaat staan. 9:30, ja. Dit is allemaal achteraf. Dus mensen hebben gewoon dit optreden gemist. Moeten ze allemaal naar Groningen komen. Of gezellig naar Café. Wat een heel gezellig café is in Hasselt. Ja. Dus dankjewel voor langskomen. Ja, merci dat ik mocht langskomen. Ja, tuurlijk. Hey, dankjewel. Oké. Komt wel goed. Want dit is de laatste band met wie ik ga spreken van vandaag. Dus er zijn al heel wat mensen aan tafel geweest. Die hebben jullie net allemaal gehoord, maar ik maak iedere keer zo'n introductie. Ik weet ook nog steeds niet waarom, maar het gaat tot nu toe gewoon prima. Het is wat makkelijker voor mij. Want we zitten met een gloednieuwe band. Helemaal stil meteen. Top. Nighthawker. Ja, hoi. Ja. Hallo. Hey, Kiki. Hi, Sharik. Hey, ja. Ja, wij zijn Nighthawker. En we zijn een nieuwe band, zoals je dat al zei. En staan ook gewoon op Divers. Wat zeg je? En ook gewoon op Divers. En ook gewoon op Divers, ja. Dat vinden we echt superleuk. En heel erg bijzonder eigenlijk, want we bestaan eigenlijk pas sinds april. Dus we zijn heel erg vereerd dat we hier ook al aan mee mogen doen. En optredens al gehad? We hebben 1 optreden gehad. Dus gewoon na 1 optreden sta je gewoon meteen op Divers? Nou, eigenlijk 2 optredens. Na 1 videoclip release met een single stonden we op Divers. En toen belde Marieke op en die zei... zo ging het wel een beetje. Ja, zo van, leuke clip en leuk liedje, leuke band. Willen je op Divers spelen? En toen zeiden wij natuurlijk ja. Dat gaat snel. Voor anderen hebben we wat meer een aanlooptijd gehad. Terwijl degenen die we net allemaal gesproken hebben, die hebben allemaal wat... Ja, niet allemaal, maar een aantal hebben toch al wat meer shows gespeeld. En hebben een wat langere aanlooptijd. Ik heb met jullie foto's mogen maken. Dat was ook in april, denk ik dan? Ja, iets later denk ik inderdaad. Toen we al bezig waren met het opnemen van de EP. Ja. Dus toen wist ik van jullie bestaan af. Maar hoe weet... Ja, Divers heeft dus pas gezien vanaf de videoclip. Ja, dat was in juni, als ik me niet vergis. Ja, dat is in ieder geval heel snel op nu, zeg maar. Want wat voor muziek maken jullie? En jullie horen trouwens nu Gwen praten. Want dat zei je net niet. Ja. Ik ben Gwen. Ja, diegenen die op beeld meekijken. Ja, je had het beeld mee kunnen kijken. Dat vertel ik jullie nu pas, maar toch. Kon dat wel zien. Maar. We maken een beetje meer oldschool rock. Een beetje jaren 70. En we omschrijven het zelf een beetje als Led Zeppelin meets Fleetwood Mac. Omdat we ook veel meer stemmige zang doen. En dat is ook meteen te zien in de eerste videoclip. Ja. Wat ik wel heel tof vond. En degenen die dus meekijken zien ook dat er net iets meer personen aanwezig zijn in deze ruimte dan de vorige keer. Ja, zal ik eens even kijken als dat überhaupt al beeld is. Yes. Nee, Steven, je zit net buiten beeld. Hij is weer te lang, zeker. Ja, nu wel. Dus voor iedereen meekijkt, ziet nu ook de voltallige band zitten. Wat jullie vanavond ook hadden kunnen doen als jullie naar welke stage hadden kunnen gaan? Naar de stage The Groove om 10:15.
Ja, dat hadden jullie dus allemaal kunnen doen. Maar Ja, iedereen helaas. die deze podcast luistert, heeft dat al gemist. Maar die kan wel gewoon de videoclip bekijken. Die videoclip is wel een heel tof concept. Heel tof opgenomen. Ik weet niet wie ik daar allemaal de credits voor moet geven, maar Ja, ook samen gedaan. Ja. kijk eens aan. Wat een band. Ja. Alles samen. Wat een verschil met andere mensen. Ja. Maar dan ga je op divers spelen vanavond. Maar jullie zijn ook al geselecteerd voor Nu of Nooit. Ja, dat klopt. Daar nog spelen we steeds- volgende week vrijdag. Ja, met 1 videoclip. Ja. Of moet je daar wel voor aanmelden? Ja, voor Nu of Nooit hebben we 3 nummers van de EP ingestuurd. Oké, dus dat had nog niemand gehoord. En Ja, dat stond toen wel al online. oké, dus dat matcht dan weer wel mooi. Ja, maar Nu of Nooit is een blinde auditie eigenlijk, zeg maar. Je wordt door een demopanel wordt de muziek geluisterd en er wordt niet bij gezegd welke band het is. Oké, maar dat panel zijn Limburgse luisteraars, zou ik maar zeggen. Ja, Dus die herkennen wel wat stemmen, zou ik maar zeggen. ja. De stemmen van Inmiddels- Kiki en Steven zullen ze wel herkennen inmiddels, toch? ja, Ja. denk ik. Dat is niet het eerste bandje waar ze die in zitten, samen. Nee, dat klopt. Maar we zitten niet voor andere bandjes hier, toch? Nee, precies. Nee, inderdaad. We zijn voor Nighthacker hier. Ja, focus. Focus. Ja, niet afdwalen Nee. vooral. Nee, dat lukt mij niet helemaal. Ben ik inmiddels gemerkt. Maar dat maakt niet uit. Want dan ga je dus, wat je zegt, volgende week al Nu of Nooit spelen. Waar Ja. is die volgende ronde dan? En de Bosuil in Weert is voor ronde 1. Oh, meteen bij de kick-off. Ja, precies. En bij Nu of Nooit is het ook altijd zo dat er pas geloot wordt op de dag zelf. Dus Ja. je weet ook niet hoe laat te spelen. Nee, maar ja, we staan met best wel nog wat leuke projecten in de voorronde eigenlijk. Maar de voorrondes zijn niet geselecteerd. Je gaat niet door per voorronde, toch? Nee. Het is gewoon overall en dan een score. En Ja, dan- er zijn nu 25 bands die zijn geselecteerd om mee te doen in de voorrondes. En vanuit die 25 bands, nadat ze allemaal hebben gespeeld, dan komen er 5 finalisten. In ieder geval, Ja. zo gaat het eigenlijk al. Ja, jij hebt er ervaring mee. Ja, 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 je hebt al vaker in die finale gestaan. ja, En ook al eens een keer gewonnen. Ja. Ook dat, ja, je kunt ja blijven zeggen. ja. Dus gaat deze band ook winnen? Ja, het zal wel leuk zijn, maar we gaan er vooral in met het gevoel van, nou, we willen gewoon lekker veel spelen. En Nu of Nooit is wel een manier om je als kerstverse band even te laten zien. Net als natuurlijk Divers vanavond. En dat was eigenlijk ook de insteek. Tuurlijk zou het heel tof zijn als we zouden winnen. En natuurlijk wil ik dat ook. Maar als dat niet gebeurt, denk ik dat we allemaal wel zoiets hebben van, als we een goede show neerzetten en we ons van ons beste kant laten zien, dan is het ook prima. Maar dat is dan de reden als band zijn om je al in te schrijven, terwijl je weet dat je pas net op het podium staat. En eigenlijk nog geen podiumervaring hebt voor die eerste show. Ga je nou zeggen dat ik geen podiumervaring heb? Nee, als deze band zijnde. Jij hebt zoveel podiumervaring. Dat was maar een grapje, hoor. Nee, dat klopt. We hebben als band zijnde hebben we nog geen podiumervaring. En daarom is het juist ook om je te laten zien bij Nu of Nooit. Want ja, dan sta je op een gegeven moment voor veel meer mensen. En wie weet komt daar weer iets uit, waardoor je veel meer kunt gaan spelen en die podiumervaring kunt opdoen. Dus dan is dat meer gericht op het promotionele doeleind dan het winnen. Ja. Ondanks dat het winnen wel heel leuk is Ja. natuurlijk. Ja. Ja, ik zeg tuurlijk niet alsof ik dat weet, maar, maar toch. Zo staan jullie ook gewoon vanavond op divers, zeg maar. Gewoon met het feit van, hey, we laten zien wat we showcase. Het is een showcase festival. Ja. Alvast aan de mensen. En dan gaan die likes van 317 gaan dan een stuk omhoog naar vanavond. Ja, dat zou heel leuk zijn. Ja. En na volgende week nog meer. Hopelijk En wel. dan na de finale nog meer. En dan na Pinkpop nog meer. Ja. Zoiets gaat dat toch, ja? Ja. Ja, Ja. groeimodel. Groei. Groeimodel. Maar wat gaan jullie zelf dan nog doen de komende tijd? Want ja, ik heb in de vorige podcast van Live in Limburg nummer 5, waar ik een keer eerder naar gerefereerd heb, ook gezegd dat er al een tweede EP aankomt. Ja, die hebben we eigenlijk al zo goed als af. Daar zijn we nog wel bezig met wat promomateriaal. We willen ook wel weer een videoclip bij releasen. En die ligt dan op de plank voor het goede moment om te releasen. Dus daar is ook niks over bekend wanneer die gereleased wordt. Nee. Ik ben al de tweede vandaag die dat zegt, die ook gewoon nog geen datum zegt. Sharik, we hebben in juni hebben we een EP uitgebracht en een Ja. videoclip. Maar wat hebben jullie, jullie hebben er niet veel mee gespeeld. Nee, dat gaan we dus nu doen. Ja, dus daarom de vraag is, wat gaan jullie er dus nu mee doen? Ja, veel spelen. Waar? Waar? Ja, waar? Behalve vandaag en de Bosuil. We spelen nog in
Pitbulltheater. Op zondag. Ja, nee, niet volgende week zondag. Ja, 7 oktober is dat. Ja. En voor de rest, ja, ik weet alle datums niet uit mijn hoofd eigenlijk. Waarom niet? Waarom niet? ja, omdat ik ook nog een baan heb en een ander leven en zo. Oh, en dat staat allemaal in mijn agenda heel netjes. Ja, maar ik had gewoon alles kunnen opzoeken als het staat op de website? Facebook? Ja. Oh, shit. Dan had ik het gewoon zelf kunnen checken. Dat is weer voorbereiding, Sharik. Ja, maar ja, dat is vandaag niet allemaal gelukt. Ja, ik zie maar gewoon 2 dingen staan. Dat is nu of nooit een theaterpop. Oh ja? Ja, dat zie ik nu staan. Nou, dus Kiki, bij morgen. deze dan. Iedereen uitnodigen voor 7 oktober ja, en voor 5 precies. oktober. En allemaal komen kijken. Ja. En hopelijk vanavond staat er iemand tussen die het helemaal tof vindt. Die ons meer optredens aan wil bieden. Ja. Want dat is het natuurlijk ook gewoon met... er worden nu de datums doorgegeven. Wacht, ik heb inside information. Ja, we hebben ook nog 13 oktober in de Kelder in Urmond. En 1 december in Heerlen. In het Cultuurhuis. Nou, kijk eens aan. Ja. Toch weer 4 shows. Ja. Ja, goed bezig. Maar dat wilde ik wel zeggen. Het is voor beginnende bands wel vaak moeilijk om speelplekken te krijgen. En dat is inderdaad zo'n divers festival. Nu of nooit is gewoon een hele goede plek om vaak in een poppodium of in een goed café in ieder geval te spelen. En mensen bekend te maken met de nieuwe muziek. Maar ja, hopelijk tot er na dit soort momenten dan ook wel meer... Niet per se Limburgse, maar meer zalen en podia zijn die zeggen... Kom ook eens een keer bij ons langs. Ja, en dat geldt eigenlijk voor alle namen die nu net voorbij hebben zien komen. Of horen komen, zo moet ik zeggen. Of zien, ja, kan wel. Celine, Douwe en jullie natuurlijk. Maar op zo'n avond als vandaag staan er 80 bandjes. Ja? Douwe, nee, niet Douwe Bob. Nee, dat waren we ook in een discussie over. Douwe Egbert. Ja, dat was zijn grap inderdaad. En toen zei ik drink koffie. Maar dat heeft iedereen kunnen horen, want dat zat gewoon in de podcast. Dat bedoel ik. Maar 80 bandjes, gaan jullie nog bandjes kijken dan? Want ik weet dat jullie het heel... de helft van jullie heeft heel druk. Ja, ik moet 2 keer spelen en Steven ook. Ja, toevallig. Dus, toevallig. Dus ik denk niet dat ik heel veel tijd heb om bandjes te kijken. Wat ik best wel jammer vind eigenlijk. Want Wie had je graag willen zien dan? Ik zou heel graag Mount Atlas nog willen zien. Want die jongens die ken ik ook. En de jongens van Cymbeline, die zou ik live willen zien. Die staan ook met ons in de voorronde van Nu of Nooit. Dus die kun je sowieso nog wel zien? Ja, dat ook. Dat maar ik weet niet, ik ga al jaren naar Divers en ik vind het eigenlijk een superleuk festival. En ik vind het heel leuk om daar dan overal even naar binnen te gaan en dan te kijken. En dan als het leuk is, blijf ik. En anders ga ik naar de kroeg ernaast. Dus. Zo werkt dat. Ja, precies. Dat kan bij zo'n Showcase Festival. En voor jou? Enig idee? Ja, voor mij ook hetzelfde. Ik had ook wel Cymbeline graag willen zien. Het zijn nog jongens waar ik mee op de middelbare school heb gezeten. Dus, ons kennen ons. Ja. Ja, Mount Atlas is in de Blue Box op de Market Square. Dat is wel lekker centraal. Daar kun je nog even naar buiten rennen en even kijken. Ja, met gitaar om gewoon even naar buiten rennen. Ja, en dan even daar naar binnen lopen. Neem je alle mensen mee en dan kunnen ze 2 shows tegelijk zien. Ja. Hey, waar hadden ze dat kunnen beleven? Dan gaan ze, dat gaan ze leuk vinden. Nee, maar ik denk, hebben jullie nog iets verder te pluggen? Behalve iedereen de videoclip kijken, de EP luisteren. Like op Facebook. Ja, like op Facebook. Like op Facebook. En op Instagram, want daar zitten we nu ook op. Dan moet je me die link even doorsturen. Dan zet ik het allemaal in de show notes. En dan denk ik dat we... Die zal ik je doorsturen. Dan eindigen we hier ergens de podcast, denk ik. Want ik denk niet dat ik nu nog meer mensen voor de microfoon ga trekken. En anders horen jullie dat vanzelf. Want dan kon je dan mooi in je tijdbalkje zien tot deze podcast nog heel veel langer doorloopt. Dan wil ik zelf nog wel even iets pluggen. Dan moet ik even doen, sorry. Maar 23 oktober gaat de tweede Shark Sessions live door. In Neeritter gaan we dat doen. Samen met Heavy Faces. Het is een gratis toegankelijk showcase natuurlijk voor iedereen. Het wordt de 2e keer. Meld je aan op het Facebook-event, want alleen dan weet je waar en wanneer dat gaat zijn. Normaal gesproken is dat allemaal geen probleem, maar nu gaan we het pas bekendmaken als je je ook aanmeldt. Dat gaan we in de toekomst niet vaker doen, hopelijk. Behalve deze ene keer. Dat heeft gewoon met de locatie te maken. Ik hoop dat ik jullie daar allemaal kan zien. En verder deel deze podcast. Abonneer op deze podcast. Geef 5 sterren ratings. Allemaal prima. En dan tot de volgende.